Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Vida XL, Podotherapie Hermans, Daniels Traprenovatie, Leen Vastgoed, Park Startenbos, Mulleners Vastgoed, Lindeboom en Bohaco. Welkom, dit is het Alexanderplein in het centrum van Mijl. En we zien bij elkaar voor het Oud-Limburg Schuttersfeest 2022 het OLS onder het Mijls motto "Der raakt o". Dat raakt dich, dat raakt je. En dat heeft alles te maken natuurlijk met de scheetsport die een belangrijk onderdeel uitmaakt van heel veel wedstrijden op het Oud-Limburg Schuttersfeest dat vandaag gaat plaatsvinden. In het centrum van Mijl en ietsjes verderop, een kilometer verderop, op de Schutterswei. En we zullen als L1 verslag doen de ganse dag op radio en tv en online van alle gebeurtenissen in Mijl. We zien in Mijl dat schutterie Sint-Willibrordus, Mijl, de Gruun van Mijl, die hebben 3 jaar geleden alweer, ik wil het woord corona niet nemen en ook er niet meer lastigvallen, maar je weet wie het allemaal gegaan is. We hebben 2 jaar moeten wachten op een volgend OLS. Dus de winnaars stammen nog van 2019 van de Schutterswei in Zerum, heet niet wie het vandaan. Waar Mijl dus de overwinning pakte. Nou, in het centrum wachten we op 132 schutterieën. We kregen ook nog de kinderen, de winnaars van het kinder-OLS, hopelijk. De Harmonie van Mijl zal ook nog mij openen. En op de tribune zien natuurlijk de genodigden uitgenodigd. De gasten, ook het winnend zestal van 3 jaar geleden in Mijl zal plaatsnemen. Die gaan namelijk défilé afnemen. En er zitten een hele hoop juryleden, want er is een wedstrijd gaande. Hier hebben we een streep, dat is de achterste, de eindstreep. En daarachter is de beginstreep. En dat heet begin défilé, einde défilé. Dus we maken mee dat die schutterieën volgens tradities, maar ook volgens de regels die ze met z'n allen hebben vastgesteld, een aantal acties moeten gewoon uitvoeren. Dat heeft met commando's te maken van commandanten. Dat heeft met het groeten te maken van het winnend zestal en het koningspaar van Mijl. Dat gebeurt bijvoorbeeld door het vaandel. Om het vaandel een beetje te buigen, te neigen heet dat dan. Dat zijn allemaal dingetjes die zullen we ook gewoon uitleggen de komende oren met de mede-commentatoren die dadelijk aanschuiven bij deze uitzending. We zullen er tot tegen 3:30 voorzien. Schat ik zo met 132 schutterieën. Stukken minder als in Zevenum 3 jaar geleden. De verenigingen hebben het moeilijk. Niet allemaal. Er zijn ook verenigingen die wel leden hebben bijgekregen. En het ledenaantal is in totaal ook niet echt afgenomen van alle schutterieën. Maar er zijn nog eenmaal wat, hoe moet ik het zeggen, wat kleine gemeenschappen. Ik noem maar even Nattenhoven, Ilkhoven, Visserweert. Dat zijn wat kleine schutterieën die rustende zien gegaan. En we huren bijvoorbeeld waar ik vandaan kom, de regio Venlo, de schutterie van Blierik, Thomas van Aquino, is er voor het eerst in mijn heugenis is er gewoon niet bij. Ze bestaan nog wel, ze hebben ook een schutterskoning, maar ze hebben zich niet aangemeld voor dit OLS. Dus er is van alles aan de hand. De specialisten schuiven dadelijk aan om er van alles over te vertellen. Eerst natuurlijk aandacht voor Mijl zelf. Er is nog ruimte zat eigenlijk om de optocht te bekijken. De tijd zit natuurlijk wel volop in de zon. Dus factor 50 is wel nodig. En als we een beetje tussen het publiek inkijken, ik weet niet of Jan Rijn dat kan zien. Dan zien we door het beeldje. En dat zegt iets over het dialect van Mijl. Kijk, Mijl is een geïsoleerd dorp, altijd geweest, agrarisch dorp. In een moerassig peellandschap. Dus heel simpel kwam ze niet. En dat betekent ook eigenlijk dat we door een prachtig dialect hebben overgehouden in dit Mijlse. En een mens als Herman Kromvoets, heeft Mijl, die heeft er ook heel veel over geschreven. Moet je maar eens googlen, dan kun je een hele hoop mooie woord vinden in dat dialect. Maar het beeldje wat we zogen is van de vasteloosvereniging de Kieveloet. Ja, wat moest ze daar nou mee met Kieveloet? Dat is eigenlijk een kinderspel. Dat is met een binnenband van de fiets en een stek. Eigenlijk de binnenband bleef voortrollen over de stroot. En de kinderen van Mijl hielden zich blijkbaar volop mee bezig. En dat noemde men kievelen. En de Kieveloet is dan zeg maar de naam geworden van de vasteloosvereniging in het dorp. En ieder jaar op 11 november dan wassen ze dat beeldje en dan openen ze het seizoen. En zo zien er in dat Mijls dialect misschien nog meerdere mooie woorden. Wees van Mijl? Wees er het Mijl? Echte Mijlse? Mijlse mensen? Nee? Waar komt je vandaan dan? Van Kerkroo. Nee. Ja, zeker. Hoe lang zit je al? Hey, van 11:30.
Wat gaan jullie op het WMC zien? Nee, dat komt nog volgende week. Oh, dat gaat veel keer. Ja, donderdag. Veel plezier. Ja, dankjewel. Ook een mooi dialect natuurlijk, dat van Kerkgoor. Dat snap je natuurlijk. Mensen uit Meijel. Ziet je van Meijel? Je komt uit Meijel. Mijn geboorte van Meijel, ja. Spreek je nog dialect? Ik spreek Oud-Gelders en nog Meijels. Want we hadden het net over de Kieveloert. Spreek ik het goed uit? De Kieveloort, ja. Ja. Bij ons in de Kemphazen, hè? Ja, bij Ochtol. Dat is Gras ook? Nee, dat is Echel. Oh, sorry, Echel. Oh, sorry. Dan doe ik een collega echt heel veel pin. Die 8 jaar prins is geweest dan. Dat is wel eens, ja. Noem ik nou eens echt een mooie Meijelse dialectwoord. Wat zeg je tegen moei? Tegen school? Sean. Sean. Ja, Sean. En van hier. Hè? Ja. Ik ben van hier. En paradijs, wat zeg je? Paradijs. Paradijs, kijk, dat zien van die prachtige Ja, uitspraken. maar ik moet het meestal anders gebruiken, hè? Wat? Meestal moet ik het anders gebruiken, hè? Omdat de vrouw het niet versteden. Ja, die verstaan het toch wel, maar als ik in Echel ben en in Helden, dan moet ik anders, hè? Ik kom al vanaf mijn 15e jaar constant in Helden. Dus van school, werk. En zo ben ik toch gebleven hangen, hè? Zo gaat dat. Ik hoef geen paspoort laten zien. Hè. Ik heb ze niet bij me, Stefan. Dank je. Veel plezier vandaag. Ja, dat zou wel lukken, denk ik. Gisteren heb ik gegooid plaats, toen om 11 uur alleen. Dus ik dacht, ik moet er kort bij zien. Met de kuit vooraan. Met wat? Met de kuit vooraan. Nee, de kuiten. Vooraan. Ja, maar dat ken ik nog wel. Dus dat lukt nog wel allemaal. De fiets op de Helderse Dijk, hè? Kijk eens, goed zo. Nou, toch een beetje dialect. Vanaf deze kant komen, dankjewel trouwens, veel plezier. De prachtige boog met die zonnebloemen. Daar komen alle schutterijen vandaan. Maar ook de harmonie zal voorbij komen. En die zien we al op de achtergrond. Dat is de Eendracht uit Meijel. We gaan nog bijpraten over vandaag. Veel plezier de komende oor. Trek me terug in mijn commentaar. Veel plezier bij het OLS 2022. Applaus voor de harmonie van Meijel, die eerste divisie speelt. En dit is de driehoek uit Bocholt. Dat zijn de winnaars van het kinder-OLS afgelopen dinsdag. Een school uit Belgisch Limburg, Bocholt, net over de grens bij Weert. Met bordjesdrager Toon Weltens voorop. Begeleiding door natuurlijk de leraren van school. En er is altijd een commandant. En die staat op de witte stip. En dat is Ties Bosmans. En de juf commando. Want de kinderen hebben altijd een jel voorbereid. In het eigen dialect van Bocholt, de Bocholter schutterie. De winnaars dus van het kinder-OLS voor de tweede keer. Afgelopen dinsdag groot onthaal in eigen dorp. Dus ze terugkwamen. En ook heel staande ovatie op de tribune in het centrum van Meijel. Zoals dat hoort. En het kinder-OLS maakt dus onderdeel uit van een groot project om de jeugd wat beter te brengen over de
eeuwenlange traditie van gildes en schutterijen in het zuiden van Nederland. Wielemannen, instrumenten en dit is de hoofdprijs, het ummeke. En natuurlijk koning en koningin en keizerin bij elkaar van de school, de driehoek, uit Bocholt. Ik heet welkom neven mij hulpcommentator. Dat hebben ze hulp Sinterklaas, maar dat hebben ze hulpcommentator's. Bernie van Lierop, uit Venrooy. Bernie, welkom. Dankjewel. Fijn om te zien dit. Ja, we zien er weer. Ja, het lang is dat geduurd inderdaad. En je merkt straks op de schutterij ook dat de mensen toch weer samen inderdaad willen zien, samen verbroederen. Elkaar even de knuffel, de high five geven. Gewoon een geweldige dag voor ons allemaal. Want wat zien de schutterieën in tegenstelling tot andere doelgroepen rustig geweest en stil geweest. Geen protest, geen blokkades van schutterieën afgelopen jaren, geen boosheid. Gewoon in stilte geleden. Ja, het was natuurlijk lastig. We huurden tot de culturele sector. Op dat gebied inderdaad, 1,5 meter was gewoon echt problematisch voor ons. Maar we zien er weer. En we gaan even kijken inderdaad nou naar de winnaar van het OLS 2019. En natuurlijk onze toren, Sint-Willem Brouwers uit Meijel. En ik ga nu daar een 6-tal plaats gaan nemen op de tribune. Ja, Meijel heeft maar liefst 2 schutterieën. Dat is qua vereniging weer een sterk deur. We zien pandometer Erik Daams. Voorop de Groen van Meijel. En die andere in Sint-Nicolaas zit in de blauw, hè? Sint-Nicolaas in het blauwe inderdaad. Lopen straks achteraan in de optocht, volgens mij nummer 88 uit mijn hoofd even. Dus, maar geweldig als het verenigingslied in Meijel ziet. Ook de fanfare, het koor, het was gewoon geweldig inderdaad. En een toning aan dat Meijel gewoon een gemeenschap is die volop weer in het middelpunt van de belangstelling staat. En we zagen net de voorbij komen. Daar gaat het natuurlijk om. Het winnen van de betekent het organiseren van de Limburger volgend jaar. Corrie Giele en Hans Sterenberg, dat is het koningspaar van Meijel. De geweerdragers, de manschappen die er achteraan komen. En eigenlijk, Sint-Nicolaas schoot eigenlijk de laatste jaren veel beter op het OLS als Willy Boordes. Hè? Dus er is geen piel op te trekken weer zoiets als dit gaat winnen. Nee, op dat gebied inderdaad in 2019, ik zat met de burgemeester Wilman Dillis ook in gesprek. En we liepen naar buiten toe en we zeiden, nou ja, de schutter van Meijel en die van Venrooy, dat dit jaar waarschijnlijk iets minder resultaat. Nou, uiteindelijk nummer 1 en 2, waarbij Meijel gewonnen had, wij tweede werden. Maar op dat gebied inderdaad, ja, zo zie je maar inderdaad, een OLS is een nee-wedstrijd. En je moet echt kijken inderdaad, den dag, je moet de vorm hebben. Het eerste paar schoten moeten lekker vallen. Je moet de flow krijgen in de wedstrijd. En dan kun je heel goed komen. Koningspaar en het 6-tal. Dan zal de buksenmeester ook bij aansluiten. Nemen plaats op de tribune. Dat zien de eregasten. Vaandel komt ook deze kant op. Nogmaals het koningspaar. Corrie Giele en Hans Sterenberg. Wat een geluk hebben ze dan als ze net in het jaar van hun eigen OLS de vogelaar schiet. Even Bernie, ja, Dick zit bij het Zandakkergilde in Venrooy. En bij de OLS Federatie als bestuurslid. Dus vandoor die deskundige hulp die we hier vandaag de komende oren gewoon krijgen. In Meijel moet ik zeggen. Hè? In Meijel, ja, inderdaad. We zien in de gemeente Peel en Maas. Het is een vrij grote gemeente in Limburg, die loopt van de Maas tot aan de Brabantse grens. Want als je de Strode loopt, ja, zit ze aan de neerkant. Ja, ze is een neerkant inderdaad. Ja, Peel en Maas, 9 schutterijen. Merendeel bij de Bond Juliana, maar ook inderdaad de Midden-Limburgse Bond en de Schuttersbond Eendracht met Macht Weert. Dus op dat gebied inderdaad een prachtige gemeente. En nou, ideale plek inderdaad om al de Limburger dit jaar met z'n allen te gaan beleven. Ja, en die bewolking komt natuurlijk wel mooi uit door boven de Sint-Nicolaaskerk. Want het is toch weer een pittig dagje. Maar ja, we zitten midden in de zomer. Emiel Roemer aanwezig, gouverneur van Belgisch Limburg links. Ja, voor Emiel natuurlijk het eerste jaar dat hij de oude Limburger gaat beleven. Ja, de Belgische Limburgse gouverneur Belgische ook. Limburgse ook inderdaad.
Dus we hopen met name inderdaad het hele Schutters en Gildewezen samen met beide provincies gewoon echt te blijven promoten. En dan is het ideaal inderdaad als de beide gouverneurs hier vanmiddag in de midden zien. Ja. Wat vindt ze van de sleeps? Keuze? Even geen antwoord. Ik vind het prachtig. Een beetje steken mogen we al vandaag. Hè? We, Nee, moeten een beetje loskomen. We hebben te vastgezeten. Zo is het. Toch? Ja. De Sint-Nicolaaskerk. Had ik dat al verteld? Dat het spekloor gezien. Dus een beetje mergel, dan weer wat baksteen, dan weer wat mergel. En die kerk, Bern, is van 1955 en toen had het Meijel ook het OLS. Ja, toen in mei ook het OLS inderdaad. En ja, misschien symbolisch inderdaad dat het nou weer er is. Het is een prachtige kerk. En zeker als je daar aan kunt lopen inderdaad, dan kun je gewoon een kijk. Als je dan een défilé ziet, dan ga je wat rechterop lopen inderdaad. Op naar dat défilé, op naar die paradepas. En jouw eigen vereniging optimaal promoten. Ja, een architect Frits Peuts. Dat waren volgens mij een Groninger, maar die is in Heerlen overleden. En die heeft in Heerlen heel veel gebouwd. Het theater, het Roodhoes. Hij heeft ook de Merthal gebouwd. Of niet zelf gebouwd, maar ontworpen in Hors. En natuurlijk het Glaspaleis in het centrum van Heerlen is het beroemdste werk eigenlijk van Frits Peuts. En deze man heeft na de oorlog een kerk moeten tekenen. Omdat hij door de nazi's tot 2 keer toe is opgeblazen. Dat waren een veel te fijne uitkijktoren voor de Engelsen en de andere geallieerden die eraan kwamen na D-Day. Dus vandoor dat de Meijel een vrij moderne kerk heeft. Den Haan staat op 80 meter hoog. Nou, we zijn hier de volle tribune. En aan de overkant zonnig publiek bekennen, maar daar staat ze wel volop in de zon. Dit is het centrum dus. En we wachten op de 132 schutterieën. Ja, die in een wedstrijd gewoon lopen. Of gewoon marcheren. Hè? Ja, het zijn inderdaad, docht even Ze mijn zijn hoofd. in juryleden. Dit zijn de juryleden inderdaad ongeveer 130 wedstrijdonderdelen even in mijn hoofd inderdaad. En die moeten allemaal gejureerd worden. En Maar elk jury- 130. Ja, rond die koers Hier bij de inderdaad. tribune. Of in totaal. Nee, in totaal inderdaad. Hier op de optocht vinden ook een aantal onderdelen plaats. Merendeel vindt natuurlijk op het terrein plaats. De solistenwedstrijden, de venderwedstrijden, exercities en dergelijke. Ja. En hier met name een défilé, tammeter. En jus d'orange voor de kaplon van Meijel. Dus die manen. En dan even pastoor Jansen van Heerlerij. Ja. Ik zou ook Volgens een mij- pilsje pakken. Ik moet zeggen, volgens mij is dat geen Zuiderhans, maar Jawel, de kaplon. kapot. Oké. Ja goed, die kerkelijke verbondenheid, ja, daar kunnen we natuurlijk niet omheen. Nee, dat is bijna inderdaad. horen we al die schutterieën zijn vernoemd naar, ja, of het Koningshoesrelaties. Hè. Ja, als we nou inderdaad naar de rechtspersoon, net moderator van de Oude Limburg Schuttersfederatie, Mark Hemels. En ook Dirk Kubbenee, moderator in de loop van het komend jaar. Dus dan zullen we ook inderdaad debat met de Heilige Katholieke Kerk. Blijft ons centrale punt wel. Wat uit de moderator? Maar de moderator is in principe een beetje de geestelijke adviseur. Is degene die de Oude Limburg Schuttersfederatie ondersteunt. De band ook met de Heilige Katholieke Kerk onderhoudt. En de moderator van de OLS-federatie is een groot prior van de Orde van de Rode Leeuw. Een orde die eigenlijk mensen benoemt die zich ontzettend verdienstelijk hebben gemaakt voor het schutters en het schilderwezen. En natuurlijk ook Ria Ome in Het is ook weer beeld. prachtig op vandaag. Ja, speciaal natuurlijk in Limburg gebleven. Om bij de eigen schutter te zien. Dit is Hubert Vos met de geblokte rood-witte sleeps. Dat is de voorzitter van de OLS-organisatie Meijel. En dit ja, de laatste dagen voor OLS-president Ger Koopmans uit Schandelen. Wonen nu in Venlo dan, dat dan. Waarom liever in Schandelsen. En de vicevoorzitter Hubert Broens uit Kinrooi. En dan hebben we alle genodigden zo'n beetje op de drie. Jos Landmeesters, dat is de naam van de gouverneur van Belgisch Limburg. Ja, hier zien we dan de Geert Gabriels. Een Juist. schuttersgedeputeerde bij de Nederlandse provincie Limburg inderdaad. Links in het groen. Ja, die kan op. Goed zo, Jan Rijn. We zien met name met Geert bezig de toekomstvisie van de Oude Limburg Schuttersfederatie vorm te geven. Waarbij echt de samenwerking met de provincie Limburg essentieel is. Dus dat gaan we de komende jaren ook merken. Ja, je kent nog door Lei Meijsen, oud-collega, uit Spanje overgevlogen. Roos, Lei. Ja, we wachten op die schutterieën. En dat moet goed georganiseerd zijn.
Het kan niet zo zien dat die onderweg stoppen. Het moet in één vloeiende beweging doorlopen. Dus we geven die aan de voorkant wat ruimte. Is dat waar we op wachten? Nee, we wachten inderdaad op. We hebben natuurlijk altijd verschil tussen de kinderoverles, die lopen relatief langzamer, en de schutterieën. Ik heb begrepen dat er ook een aantal waterpunten zien. Maar volgens mij in de hele verte zagen we inderdaad de eerste schutterie langzaam aankomen. Dus, Want die afstand, dat duurt ook weer bij de wedstrijd. ja, de onderlinge afstand tot de vereniging is eigenlijk 40, maximaal 60 meter. Er moet op gelet worden inderdaad. We moeten weer rekening houden met het aantal exercities die er zien. Gilde exercitie wat langzaam marcheert. En dan moeten we samenkomen. Dus op dat gebied, ik zeg altijd, het gaat mee om het blijven van de Limburger. En natuurlijk, we hebben onze regels. Maar de presentatie ten opzichte van de buitenwereld, dat rijdt hem. En dat gewoon we zien zo meteen Uppend, een vereniging die al regelmatig het OLS heeft gewonnen, Sint Joris uit Wessem. We kregen ook verenigingen uit Belgisch, Limburg. En er is een vereniging uit Noord-Brabant lid van de OLS-federatie. Dat is de schutterie van Buul, van Budel. Hoe zit dat eigenlijk met dat Belgisch-Limburg? Vroegen mensen zich toe eens af. Waarom doen er überhaupt mensen uit Belgisch-Limburg met? In principe van oudsher inderdaad, de Oude Limburg Schutfederatie bestaat ook in Nederland en België. Verhoudingsgewijs ongeveer 130 Nederlandse, 23 Belgische schutterijen. Op dat gebied allemaal wel discipline Oude Limburg Schutters, buks, is de algemene discipline die we samen kennen. Wat bedoel je met discipline? De schuts met die buks en niet met een ander kaliber geweer? Juist, inderdaad. Dat is inderdaad de redenatie. En de lessen tellen inderdaad aan de boom, de Lommerse schuttersgilden. Niet echt in de boot, maar wel inderdaad een drietal verenigingen verenigd in een kring. Die zien bij ons dan één van de bonden. En dat is gewoon echt ook een heel ander gevoel inderdaad om daarmee te maken. En natuurlijk, we zullen straks bij de schietwedstrijd ook zien, waarbij de Belgen toch waarschijnlijk qua aantallen in overeind blijven. Mm-hmm. En heeft dat dan ook met het feit te maken dat we een paar jaar samen één provincie waren? Als Limburg? Ja, dat heeft vroeger inderdaad meegespeeld. Het hele historisch verhaal, daar heb ik andere personen voor die erbij het kunnen vertellen. Maar we zijn in ieder geval blij dat toch vanuit de Oude Limburgse Schutterfederatie dat we gezamenlijk zien. Jullie zagen straks inderdaad ook de afvaling in Brabant en in Gelderland erbij. En samen gaan we toch inderdaad op voor één Europa. Inmiddels zien we ook de standaardruiter van Sint-Limbertus Helden voorbij komen. Peet Gerrits. Ja, natuurlijk, de vorige OLS was ze samen met papa nog erbij. Maar helaas is Gijs ons ontvallen. En ter herinnering staat nog wel op het OLS nog een schitterende foto van Gijs. En toch een heel bijzonder gevoel inderdaad. En dan wil ik toch even aandacht vragen voor de vrouw rechtsachter op de achtergrond. Dat is Door Gerrits, de weduwe van Gijs. En die is in principe verantwoordelijk voor het opruimen van de resten van een paard wat mogelijk op de grond komt te liggen. En hier het zestal van Meijel, links in beeld. En door komt mevrouw Gerrits voorbij met het schupje. Het zestal van Meijen. 4 vrouwen, 2 mannen. Die gaan de optocht bekijken met vuur op Sint Joris uit Wessem. Even voor de audio. Ik heb nauwelijks geluid van de schutterie op de achtergrond. Misschien iets meer, zo fijn zijn. Iets in de sfeer komen. Ja, Sint Joris Wessem, grote vereniging. Zeker als het van het kerkjes aankomen. Moeilijk te zijn. Ja, en natuurlijk voorop inderdaad. Yvonne van den Berg, de borstdrager. Ruud Scheren, de thermometer. Met een geweldige uitstraling natuurlijk. De prachtige korps. Dadelijk niet te vergeten de veelvoud van marketensers die meelopen. Koningspaar met Manon Peters en Ver Bitlot. En achteraan de manschappen.
ja, we kunnen bij iedere vereniging wel zeggen dat het allemaal prachtig goed ziet. En dat is ook ieder seizoen weer. Dan gaan we inderdaad naar België over. De Koninklijke Sint-Sebastiaan Gilde uit Lommel, wat ik net al zei, de Lommelse Schuttersgilde. En 68 leden van 30 uniform. En je kunt natuurlijk een veel kleinere schutterie aanbouwen. Ja, de diversiteit inderdaad, zullen we vandaag ook zien, is heel verschillend. We waarderen ze allemaal inderdaad. En je ziet de vaandeldrager, Rick van Limbergen, dat is het uiterste best doet inderdaad. De niet makkelijkste vaandel met zijn wit, maar dat is toch altijd een glas. Koningspaar Eva Moors en Rob Verhoeven. Je ziet natuurlijk dat een koning het koningszilver op de rug en natuurlijk de vogel. Ook het waar stukje edelsmet, een stukje edelsmeden. En alles moet combineren, hè? De kleuren, het boeketje. Ja, het moet allemaal in harmonie zien, zoals dat ze mooi zeggen inderdaad. De dames lachen, ook al is het een pittige stoet toch. Het is niet zo'n lange afstand, maar lauwe maar eens. En als het goed is gaan we dan over naar Noord-Limburg, maar je ziet al een beetje de afstanden wat groter geworden zien. We zien de vaandels van Sinterbanus Belfort langskomen. En ik vraag daar bijzonder aandacht voor de bordjesdrager die voorop loopt. Tex Melis. Geweldige jong. Klein, je zult eigenlijk zien een bordje misschien groter is dan de bordjesdrager. Maar geweldig ook als het publiek dit ondersteunt. We zullen hem zo in beeld krijgen. Kijk, eigenlijk niet. En deze schutterie uit Bijlveld heeft natuurlijk ook gekozen voor vendeliers. Dat hebben niet alle schutterieën, maar er zal een gilde of een schutterie voor kunnen kiezen. Ja, die kunnen inderdaad verkiezen. Ik moet zeggen, er hadden toen geweldig enthousiaste jongelingen. Onder leiding van Joost Gerst daar ook voor op de eerste vendelier loopt. En dan heeft echt Bijlveld het vendelen bijgebracht. En je ziet het zelf ook. Het geeft gewoon een meerwaarde voor de schutters en het schilderwezen als ze op deze manier kunnen aanlopen. En wat ik net al zei inderdaad, als je zo'n bordje dragen voorop lopen, nou ja, dan smelt het hart toch gewoon weg. Je ziet hem ook lekker nonchalant kijken van wat of ik het mee. Maar hij controleert het. Hoe heet het? Tex Melis? Tex Melis, ja. Alleen de naam al, kan ik het Ja. alleen maar een goed schutter doorleren. Dat zeggen zeker inderdaad. De vader, Paul Melis, een geweldige schutter inderdaad. En geweldig dat dit werd overgedragen. Belfort heeft wel gekozen sinds dit jaar voor een jeugdskapel, zeg maar. Die loopt ook zonder het uniform van de broederschap aan. Tom Chatelier als koning met zijn koningin. Ja, Yvonne. samen met Yvonne inderdaad. En gezocht natuurlijk dat de commandant het beeld droeg van de heilige Urbanus. Ja, maar daar gaan we het vandaag natuurlijk toch een beetje over hebben. De zes van de Labinjoekskapel mee voor de muziek. En die speelt dan de Vestwies Polka perfect trouwens. Maar daar zit het een beetje in, hè. Tekort aan muzikanten om dit alles te begeleiden. Hoeveel instrumenten zullen er vandaag zien in de mail? Misschien zouden we eens een keer een briefvraag voor inderdaad in lijf kunnen roepen. Want dat is natuurlijk wel belangrijk. Inderdaad, muziek is de toekomst. We zullen er straks even terugkomen. Maar inmiddels kijken we naar de schutterij van Sint-Martinus uit Houten, het Geerlag. Vorig jaar ben ik geweest bij All You Need Is Love. Een kleine vereniging, maar geweldig toch in bloei. Je ziet inderdaad ook wat jeugd. Als ik kijk naar Dit is Kevin, hè? Kevin Schoders. dit is Kevin Schoders inderdaad. Voorop hebben we Ravi met 9 jaar de bordjesdrager. En hier de manschappen. En natuurlijk weer de provoost-generaal, dus daar ben je Camille Oostwegel.
En volgend jaar hopen ze natuurlijk weer een bondfeest te mogen organiseren. Dan gaan we weer naar België toe. Een van de grote verenigingen van de Schuttersbond de Maasvallei. De Koninklijke Schutterij Sint-Elisabeth Stockholm. Ze zeggen zelf misschien weer kandidaat om de Nale Limburger te winnen. Dat zou de derde keer zijn. En ze scheten gewoon goed. Ja, ze zien geweldige schutten, ook inderdaad. Geweldige personen. Ik bedoel, ze hadden wel van een feestje. Zeker inderdaad. Dit jaar ook Bielemannen geïntroduceerd. Dat is ook alleen maar goed met Theo van Beek en Gerry Stuttelings. Muziekkorps, ook een samenwerking met de plaatselijke carnavalsvereniging. Het kunstpaar Erwin IJzermans en Anja Janis. Ja, het keizerpaar net Roveur. Dat zien Anna Plessers en Hubert Schepers. Hubert heeft het OLS alles gewonnen. Prachtig ook weer om te zien. Je ziet ook dat de hand van de koningin op de rechterarm, de vogeldrug. Dat zijn allemaal voorschriften, allemaal afspraken. En de dames, dat noemt men hofdames, die net voor deze schutters leven. Voorsje. Sam houdt vast. Die hield het bordje vast. En ze hebben jubileum straks vanaf eind oktober. 125 jaar. Bestaat deze vereniging onder leiding van Robert Seijen. Ja, vorig jaar club van het jaar in Nederland geworden inderdaad. Een geweldige vereniging, groeien en bloeiend. Ook jeugd erbij zoals we inderdaad ook zien. En dat is in principe ook de bakermat van ons. Prachtig korps. En onze cameraman dat weer met het koningspaar Marleen en Arie van Prooijen. En het blinkt aan alle kanten. Ik probeer dat ieder jaar aan de collega's van de televisie uit te leggen van blief met de jatten van dat koningszilver af. Hè. Ja, dat is top gepoetst of niet? Het blijft inderdaad een trots. Ja, straks komt de jury inderdaad beoordelen. Op het moment dat je vlekken hebt, werd ik afgekeurd in de minpunten. Terwijl we inmiddels kijken naar Sint Severinus uit Gratum. Een vereniging die in coronatijd volop actief is gebleven. Elk jaar een optreden in de eigen dorp. En we zoeken het koningspaar al dat eigenlijk 3 jaar geleden is aangetrooien. Wie Peter Greefkes de vogel afschoot. Samen met Yvonne Hermans. En die hebben dus 3 jaar moeten wachten op dit hoogtepunt. Ja, en inmiddels, dat mag ik wel zeggen, pas geleden getrouwd inderdaad. Dus eigenlijk, ze zit nog een beetje in de witte broodsweken. En toch hier op de Nale Limburger actief. Ik weet wie dit vult. We gaan weer naar België. Sint-Sebastiaan, Sint-Huybrechtsliel. Ook vaste deelnemer aan het WMC in Kerkrade. En volgens mij op 31 juli gaan we ze daar terugzien. Ja, in het Rode Stadion. Laten we even wel luisteren. Want het is dit korps dat inderdaad met het WMC gaat nadoen. Dit gaat de Snoeks zogen we met Mark Eerdekens. En hij de perfect geuniformeerde gilde Sint-Sebastiaan. Sint-Huybrechtsliel. Waar moeten we dat ergens zoeken? Wie kom ik door met de auto het snelste? Bernie. Dat is een goede vraag inderdaad. Bij Wiert de grens over Ja, ergens. bij Wiert de grens over inderdaad. En dan achterdoor, hè? In de campen, hè? In de camp inderdaad. Ik weet wel een ideaal plekje om een Belgisch biertje te drinken. Ja, want dan hebben die een eigen schutterslokaal, hè? Een soort historische hoeve. Dan zullen ze vast een zeker bier hebben. Weer zo'n grote vereniging. Kijk eens wat daarachter allemaal aan kunt. Moefort, Sint-Urbanus. En hier zien we natuurlijk ook de negen Bielemannen, Niek Franke en Joël Meeuwissen. Postjesdrager Dana Franke. En natuurlijk een prachtig muziekkorps wat er volgt.
uniformen. Alsof die mannen allemaal een sixpack hebben. Hè? Een koningspaar en een keizerspaar. Ja, hier zien we keizerspaar Lilian en Fred Haarwinkels. Dan hebben we Fred en Lilian weer. En daarachter loopt dan het koningspaar Jonne en Geert Apen. Die we nu volledig in beeld zien. (1888). Dat is eigenlijk van schutterie nog vrij jong, toch? Het is vrij jong inderdaad. We zien verenigingen met een iets eerder jaartal. Maar wat mooiste hier om te zien inderdaad, Sint-Jozef Voorbach. En vooral de jeugd die voorop loopt. Bosjesdrager, Davy Zwollen. En de Bielemannen natuurlijk. Groot en Jong. René Klooster, Roger Leunissen, Seppe Zwollerie en Ties Zwollerie, als ik het goed uitspreek. En we gaan ook zeker de camera zetten op het koningspaar. Dat is het jongste koningspaar ooit van Wouwbach. 16 jaar, beste mensen, let op. Mees Brassé en Sterre Wetsels. Ja, als ze Mees en Sterre hit, dan zit ze ook in de leeftijd. Ook op social media en je ziet het inderdaad. Dit is onze toekomst. Sterren moet een beetje wennen ook, denk ik, zo te zien. Aan al die aandacht die hierop gericht is. Ja, zelfs maar zo'n camera op de neus krijgen. Hè? Dat maakt ze niet elke dag met. Hebben we vandaag geen last van, gelukkig. Hey. We gaan naar het noorden weer. Schutterij Sint-Sebastianus uit Neer. Ook vroeger winnaar van de Oude Limburger. De Oishut, hè? De oude schutter van Neer. Kijk, dat is een ander jaartal. 1555. Halleluja. En een tammeter had een mooie naam. DJ Korsten. Ben hier voorop loopt. En natuurlijk nou stemkes als bosdrager. Een paar weken geleden heeft er een prachtig openluchtspel plaatsgevonden in Neer. De Zwarte Grens. Waarin ook toen de veerschutterieën die Neer had een rol speelden. Dit is natuurlijk het beeldje van de heilige Sint-Sebastianus. Die patroonheilig is van heel veel schutterieën. Ja, het koningspaar John en Jolanda stemkes. En dat heeft met die pielen te maken. Hè? Ja, dat klopt. De martelaar. Doorboord met pijlen en door koppelen veel schutterieën zich aan. Spouwbeek, Sint-Laurentius. Het Sef voorop, Sef Kerkes. Chef erop, Glenn Collet als thermometer. Natuurlijk al jaren. En die schutterieën kiezen eigenlijk een eigen uniform. Hè? Ja, elke schutterij kiest een eigen uniform. En dat moet wel kloppen, want dat is dan gebaseerd op iets wat in het verleden echt heeft bestaan. Ja, zeker inderdaad. Ze lopen oude exercitie, oude exercitie inderdaad. Dat betekent inderdaad dat historisch allemaal verantwoord moet zien. En eigenlijk tot in de kleine puntjes gewoon helemaal moet kloppen. Glenn Collet zo het thermometer. En zij lopen dan in het ceremonieel tenue van de Johan Willem Frieso Landmacht. Zo is het uitgekozen. We hebben een keizerspaar en een koningspaar. Ja, Chantalle en Gerard Kuipers was helder. En natuurlijk ook koningspaar met Simone en Gelaume Wesserman. Prachtig. Ja, ik zie dan over die exercitie. Er zien dan ook allemaal verschillen in. En ik zie van wie daar natuurlijk wat dat is. Dan moest ik daar nog eens even uitleggen. Hey, bij Sint-Martinus Horn. Ja, Horn inderdaad. Dat kunnen we ook zien inderdaad. Vendeliers hebben ze erbij gekregen. Horn nog wat in coronatijd ook Nederleden erbij gekregen. We zien natuurlijk het wapen van Horne, hè, de 3 hoorns. Raymond van der Linden, strak vooruitkijkt als thermometer. En je ziet bij de exercitie ook een verschil inderdaad 3 of 4 rotten. Dan
moeten we achterin kijken? Nou, in principe bij de muziek wordt ook al het hele geheel moet 3 rotten zien bij 9 exercitie. En rotten zijn 3 rieën. Rotten Ja. is een oud woord voor rieën. Juist inderdaad. Oude exercitie moet in rotten voor 4 lopen. En dan ziet je ook alweer een beetje het verschil. Marjan en Tom, Helwegen. Koningspaar. Ziet er ook weer perfect uit. Ik vind het wel mooi met zo'n mantel ook. Het is kei weer, maar het heeft wel wat. Ja, en vooral genieten van het applaus wat het allemaal krijgt langs de optocht. We gaan er Naar Kessel. Sint-Hubertus-Kessel van de Bond Julianen inderdaad. Een prachtig muziekkoor voorop inderdaad. De vereniging staat onder leiding van commandant Matt Welmans. We zien ook zoeken naar een voorzitter. En als je dit ziet lopen en je hebt interesse, meld er zeker aan. En natuurlijk ook de koning Frits hebben. En Frits loopt dan solo, dus in feite alleen. Dat heeft de vereniging zo afgesproken in de statuten. Hij schuurt de vogel af en loopt dan alleen mee natuurlijk in de optocht. Niet iedereen heeft een koningin. Zo rond de dakkers heen. Nee. En de koning bepaalt inderdaad zelf of je wel of niet met een koningin loopt. Het kan al natuurlijk altijd door gezondheidsomstandigheden of wat dan ook, dat dat niet kan. Volgens mij zag ik al de bordjesdrager van Postert. In de verte. Ja, en hier is het volop zomer. En ik hoop dat ze zich ingesmeerd hebben. Ja, zussen. Levi van der Vorst. Een vereniging met 2 heiligen. Bernie. Ja, inderdaad. Het is voor de fusievereniging. In 2000 zijn ze gefuseerd. De schutterij Sint-Matthias en de schutterij Cornelius. Ze zijn toen al samengegaan. Kennen ze het deuntje? Absoluut inderdaad. Posten dus op dat gebied qua muziek gewoon geweldig. Ik was aan het kijken inderdaad naar de koning. Zometeen volgens mij een vrouwelijke koning. Als ik het op papier heb staan, dan klopt het. Sylvia van Leeuwen. En inderdaad, we zien ze hier. Ze draagt inderdaad de koningsvogel, omdat zij de koningstitel heeft veroverd. En wat te zien, prachtig. Het is eigenlijk ook een modeshow ieder jaar weer, hè? Ja, het moet wel authentiek natuurlijk zien, maar je kunt geen mug stralen, mot stralen. Dat doet Maxima ook en dat moet onze koningin ook zeker doen. Hele hei, Sint-Sebastiaan. De bielemannen voorop. Een hele rij is op dat gebied ook binnen de vereniging hebben ze een vorm van een erebestuur. Die lopen dus ook mee in jacket, zoals je nou kunnen zien inderdaad. En dit is toch een apart onderdeel wat extra is toegevoegd. Giel Hazen met het vaandel. Geeft hier weer omhoog, dat is geneigd. En dan Stef Hazen met zijn meetje. als koningspaar. Je ziet inderdaad die glimlach hier erbij. Dat is ook bij de rest van de korps. Er mag wel gelachen worden. Sint-Jozef Veilen uit de Zuid-Limburgse Schuttersbond. Met een nieuwe tambometre. Robin Nix. Vol in beeld. Laten we luisteren naar die van Vielen.
En opnieuw een vrouw die de koning, die de vogel heeft afgeschoten. Fenne Wagemans zometeen. Aan de arm Jarno niks. En dan Jarno Druug voor die koningin. Volgens de regels van deze vereniging het koningszilver en de vogel. Ja, klopt inderdaad. Zo huurde volgens de regels inderdaad. Omdat de vrouw in de jurk loopt, niet in de uniform van de chatterie. En ik denk dat die platen ook wat onhandig zitten natuurlijk bij een vrouwenlichaam. Niet seksistisch bedoeld, dat is gewoon een keer onhandig, toch? Nee, zeker inderdaad. En vrouwen huren er absoluut bij inderdaad. Dus ook zien met onze nieuwe president. Die volgende week als het goed is intrede zal doen. En we kijken naar Prins Hendrik in Sint-Oedulienberg. En dan kunt ze zeker weten dat als zeg maar, een schutterie vernoemd is naar immers van het Koningshuis, dat ze met een vrij jonge schutterie te maken is. Het staat op 1904. Daan Wolfhagen met het bordje net voorop. Grappig is dat zijn pap en mam koning en koningin zijn. Dat is natuurlijk ook heel speciaal. En zo maakt ze er een familie happening van. Zeker, Claudine en Tim Wolfhagen. We zien ze nou heel schitterend in beeld inderdaad. Met hofdames, Maud Meeuwissen en Imke Wolfhagen. Links en rechts. Ook dat is een nieuwe functie, of vrij recente functie. De vrouwen natuurlijk onderdeel uit te maken van zo'n schutterie. Ik kan me ook voorstellen dat ze geen geweerdrager wil zien als vrouw. Toch altijd een beetje mannelijk over. De majorettes van Nederweert Eind van Sint Lucie. De baton rechtop, het is de groet. Aan de tribune. Weer een nieuwe tambrometer, Bernie. Ja, Moet de school doen. Paul Jansen. ja, inderdaad. En met name deze vereniging. En de Nijkoning ook. Jarenlang erop zitten azen. Het is nooit gelukt. Maar uiteindelijk hebben we toch een Nijkoning inderdaad. Ruud Jansen en Nicole Jacobs. Eindelijk meus het koningspaar zit van Sint Lucie. En natuurlijk majorettes. Het is ook een extra meerwaarde. En ik weet dat er meer verenigingen op dit moment bezig zijn om te kijken. En natuurlijk inderdaad ook het kleine hoofddametje erbij. Een prinsesje wat natuurlijk een extra dimensie geeft aan de schutters en het schilderwezen. En dit zien de felle kleuren van de schutterie uit Belgisch Limburg. Sint Martinus, Niel bij As. Ook eerder winnaar van de Nauwe Limburger, 76 en in 88. En in 2005 natuurlijk het Limburgse Dameschuttersfeest. Koningspaar Dominique Geboers en Katrien Baten. En Katrien heeft de maaf geschoten. Anders druk ze de vogel niet. En ook hier zien we inderdaad een prinsje en een prinsesje vuur op. Pagekinderen zijn dat. Jan de Baten en Liam Baten. De ganse familie erbij. De volgende fusieschutterij ontstaan in 2018. Sint Michael en Sint Ansfried Torren die gekozen hebben om samen één schutterij te vormen. En ja, je ziet het zelf ook inderdaad. Een prachtige schutterij. Het koningspaar Marcel Drossaard en Michelle de Hing. En je ziet inderdaad ook een verandering. Tegenwoordig wordt de hand opgelegd. Vroeger liepen ze echt inderdaad arm in arm, maar dit heeft toch wat meer cachet en uitstraling. Dan zien die van de Hei. Stramprooi heeft 2 verenigingen. Eentje zit op de Hei, dat zien deze. En dan hebben we nog Catharina, die komen later nog. Dit zijn de winnaars van 2012, dus de organisatoren van 2013. Fien Krops, bordjesdrager.
tambourmetre Leon Briels. Dat doet het nog altijd goed, de Leon. Commandant Johan Meijsen zorgen we. En Michael Bongers is de koning. Inmiddels volgens mij 60 jaar lid van de schutterij inderdaad. Zo. En, Ja, vroeger was ze als kind al lid, hè? ja, juist inderdaad. Sint-Sebastiaan Schimmert. En je ziet inderdaad organisator van het Zuid-Limburgs Federatiefeest volgend jaar. In Schummert. Hebben ze lang op moeten wachten. Wat is dat precies? Het ZLF voor de niet-kenners? Het Zuid-Limburgs Federatiefeest is eigenlijk het federatiefeest vanuit de zuidelijke bonden. Ongeveer een 60, 70-tal verenigingen. Ja, daar komt heel wat voorbij. Het zijn trouwens uniformen die ontworpen zijn door een kunstenaar. In de buurt van Schummert, dus ook de Ernst Genoud volgens mij in die kanten. Charles Eyck. En hey, de koning en de koningin van Schummert. Een vereniging die inderdaad op de jeugd richt, maar met name de iets oudere schutter. We hebben een 30-plusser, die zijn ook actief betrokken bij deze schutterij. Sint-Sebastiaan As. Uit België. Die hebben fitnessschieten, Bernie. Ja, ik zag het ook inderdaad, het fitnessschieten. Ja, een nieuwe manier inderdaad. Ik moet zeggen, onder leiding van Björn Ullenaars, koning en voorzitter, hebben ze ook gezocht naar alternatieve manieren. Ze zijn bij Man bij het Hond geweest met het koptelefoon schieten. Het fitnessschieten was nog hebben ontwikkeld. Maar ze hebben ook het winterschieten inderdaad. Dus een vereniging die denkt innovatief aan de toekomst. En dat fitnessschieten dan, ga je op een trilplaats staan? Ja, dan ga je op een tripplaats staan inderdaad. Dat is wat vast weer, nee? Ja, we hebben het ook nodig, dus we zullen eens een keer naar As afreizen. Goed zo. Ik zag dat de hulpbeschop is gearriveerd, Evert de Jong. Die heeft vanmorgen de mis gedaan van het WMC. De muziekconcours in Kerkrooy. En dan gaan we ondertussen over naar Sint-Michael uit Doenrade, met Doorndag. Een relatief jonge vereniging, 1982 opgericht, maar een zeer actieve vereniging op dit moment. Met Charlie Stevelmans net als bordjesdrager. En hier de manschappen van Doorndag. Met een platte petten. Het koningspaar Rob Verhaag en Britt Ritsen. En inderdaad, de kleurharmonie bij het boeket is ook heel belangrijk. Dat moet allemaal in evenwicht zien Ja, en dan op elkaar afgestemd zien. moest dat boeket vers halen, hè? Dat Boeket ga je moet- natuurlijk niet 's morgens holen. Nee, het boeket moet vers zijn inderdaad in de koelbox met koelelementen erin. Om het toch zo optimaal mogelijk te kunnen houden. Want als het gaat hangen, aftrekpunten. Schijnbaar wel. Ja, ik bedoel, Ja. die koning en koninginnen die dat het uittreden, hè, straks op de Schutterswei is er nog een wedstrijd. Of de wedstrijd is al bezig eigenlijk. En dan jurylid Kees Dijkmans in beeld, rechts, uit Venlo. En zien Tiroler Jeske. Hij beoordeelt vandaag de commandanten. Maar die dus een soort show toch eigenlijk, of een soort keuring van die koningen en koninginnen. Ja, het woord keuring mag ik niet noemen. Ik noem dat altijd beoordelingen. Die juryleden zitten er bovenop. Maar inderdaad, ja, je moet de schoen laten zien, je moet het boeket laten zien, de handschoenen en dergelijke. En Maar dat geldt voor bielemannen, die treden uit. Het geldt voor muzikanten, het geldt voor de marketensters. Er zien overal prijzen met te winnen. En vanavond tegen 9:30 weer die allemaal voorgelezen op de Schuttersweg. Of volgende week. ja, bijzondere prestatie inderdaad met de jurering als te krijgen. Terwijl we inmiddels kijken naar Sint-Sebastianus uit Voerendaal, uit Voelender, ook wel genoemd. Koningspaar Harold Peters en Marie-José Peters-Eusen. En niet alle koningen dragen de Nederlandse driekleur. Hè? Maar dat is ook wel iets wat men vroeger vooral zo ook. Ja, klopt inderdaad. Het lint. Bij de Belgische schutterijen ziet het over het algemeen nog wat meer. In Nederland een beetje teruglopende. Tweevoudig winnaar van het OLS, Voelender.
Op naar Buchten. Bernie, we hebben aan het begin van de stroot een soort défilé-streep en aan het einde. Wat gebeurt er binnen dat gebied? Kijk, daar is de streep. Ja, dat was inderdaad de witte streep, zie je. In principe bij de witte streep is het begin van de défilé. En dat betekent ook dat de paradepas, afhankelijk van welke exercitie je doet, ingezet moet worden. We zien dat er ook een aantal verenigingen loopt de paradepas. Dit is een nieuwe exercitie, gewapend. Stammeter met de paradepas. Matthijs Kolen. Muziekkorps voert natuurlijk geen paradepas uit, dat is niet te doen. En dit vaandel is ook een beetje gezakt, hè? Dat is ook de bedoeling. Ja, het vaandel moet neigen inderdaad. Het koningspaar, keizerspaar moeten knikken naar de autoriteiten, zoals ze dat altijd noemen inderdaad. En de manschappen met een straffe paradepas brengen die het eerbetoon. En dit is de commandant die rechts in beeld, die geeft de commando's dan. Ja, Henk Bij die Merten. strepen, hè? Ja, het ligt er aan welke exercitie je doet. Sommige commando's moeten 5 meter van de streep afkomen. En net als oude exercitie moeten we dichter bij de streep. Hangt weer samen. We gaan kijken naar de schutterij Sint-Jan uit Baaksum. Een vereniging die bestaat uit de Schuttersbond Eendracht maakt macht. En hier zien we dan in de verte ook het koningspaar. Niet man en vrouw, maar we zien hier echt inderdaad man en een zus die lopen. Jeroen Slieker, Broer en zus. broer en zus inderdaad, excuses. Jeroen Slieker en Jacqueline Latta Slieker. We zien ook dat de gezichten van de geweerdragers, ja, de manschappen, dat zien we links ook in beeld, hè, van de meneer. Het gezicht naar de kant van de tribune. En dat hoort ook bij het défilé, toch? Dat hier bij het défilé inderdaad, dat is het eerbetoon inderdaad naar de autoriteiten. En dat is hoofd links, hoofdfront is dan het vervolg daarvan. Ligt er natuurlijk weer de exercitie. We gaan naar die van Sint-Jan Nieuwstad. En ik denk dat we heel even stil moeten zien om te luisteren naar de geweldige muziek. Veswies Polka. Zinzieknubben voorop. Met het bordje, vaandeltje. En natuurlijk het koningspaar Jules Smeets en Maud Kloos. Ook een jonge leeftijd, als ik het dan mag zeggen. Dat moest ik zeggen. Kijken of we iets van het commando kunnen huren. Ja, daar worden we het. En We dan gaan naar Sint-Nicolaas Meijel. De andere vereniging natuurlijk, de blauwe uit Meijel. Met Meijer Red Cross voorop. De bordjesdrager Tommy Verschuren. En natuurlijk is zijn eigen dorp meglopen. dus dan zo'n klein, van oudsher geïsoleerd peeldorp. Je hebt dan dit soort grote verenigingen. Hè? Twee van deze verenigingen. Niet normaal. En ook de jeugd. Janus schrijft inmiddels volgens mij een jaar of 5, 6 de thermometer. En we zien hier ook de keizerspaard dadelijk met de scootmobiel. Knikje wat bezogen is ook dan nog het koningspaar van die ander van mij. Dat Ja. hadden we even mooi in beeld. Eerst de scootmobiel. Ja, Marten Fien Verschuren. Ik zoek eens op oude leeftijd nog altijd meedoen. Ik vind het prima. Ik vind ook inderdaad iedereen moet mee kunnen doen.
En dat geldt ook zeker op deze manier. Kijk, en dit is toch een prachtig plaatje inderdaad. Alle leeftijden bijeen. Want er is natuurlijk keizer en keizerin voor het leven. Hè? Ja, dat is tot dat immers anders 3 keer de vogel afschiet. ja, zo is het inderdaad. En soms nemen ze dat meer. En dan is ze. Ja, Er zien mensen bij die al 30 jaar misschien de OLS op te lopen. Hè? ja. Nou, elke schutterij bepaalt zelf wat een keizer is. Je hebt de variant 3 keer op rij kunning. Je hebt de variant 1 keer of 5 jaar kunning. 1 keer in de 10 jaar of dergelijke. Maar het zijn allemaal aparte. De vereniging bepaalt. Maar een echte schutterskeizer is gewoon degene die 3 keer op rij de kunningstitel weet te behalen. Het vaandel van Bezel, de drakenkillers, om het zo maar te zeggen. De draaksteek is volgend jaar weer, ja niet? Ja, volgend jaar een groot evenement. Ik sprak straks inderdaad even de burgemeester. Hij zei, nou, volgend jaar draaksteek en nou Limburger bij elkaar. Misschien wat veel, maar ik weet het nooit. Die van Bezel, ze verdienen het wel. Van Bezel naar Laar. Kerkdorp van Wiert, thermometer. Jasper Sijbe al in beeld met zijn baard. En Sophie van Gent voorop met de beurt. De moezevangers van Loor. Ja, het kunningspaar inderdaad van Laar. Met in ieder geval koning Frank Bogaert. Helaas kan ik even de naam van de koningin niet melden. Maar je ziet inderdaad een harmonieus geheel. Kleuren komen overeen. Het boeket is in overeenstemming met de jurk. En vooral veel lachen. Sint-Sebastianus Heel heeft ervoor gekozen om een andere exercitie te gaan lopen. Ja, Wie zit dat? Kunt je dat gewoon maar doen? nee, je kunt inderdaad voorafgaand een seizoen kiezen voor een andere exercitie te gaan lopen inderdaad. Waar er bij het toesvoelt inderdaad. En heel het daar goed voor gemaakt. Drumfanfare Animato helpt heel goed, hè? Wat we luisteren. En de tambourmeter heeft zich tot koning geschoten, Hugo Luiten. Dat heb je samen met Jolanda Seibel. Misschien ook Freulers. En Hugo inderdaad ook redacteur van het Limburgs Schutterstijdschrift. En de snor is echt van hem, hè? Ja, dit is helemaal echt inderdaad, puur natuur. Ook dit ziet er klasse uit weer. Buren op de achtergrond, de commando's van de commandant uiteraard. De winnaars van het King OLS, althans de school van Bocholt. En Sint-Laurentius doet eigenlijk altijd mee in de top hè, met het schieten. Ja, Zien er altijd tot het laatst bij. De vereniging inderdaad, Angeline Verleuken heeft dat geweldig als voorzitter in de hand. En het ook een schiet inderdaad. Elk jaar zien ze er wel bij. We kunnen bijna niet garanderen, maar een podiumplek is zeker weggeleid voor deze vereniging. Die altijd zeer kleurrijk en kleurrijk voor de dag komt inderdaad. Tambourmeter Nia Adriaanse. En we zien hier een koningspaar Ronnie van der Wal met Maya van Helden. En natuurlijk niet te vergeten keizer Henry Kuppens. Die we altijd inderdaad gelukkig in ons midden hebben. Ook dit ziet er weer fantastisch uit. Misschien dat we eens iets meer kunnen kijken of we iets van die commando's mee kunnen krijgen. Dat ziet er toch precies goed. Al is het voor de camera zoiets weg. De allereerste streep. Maar misschien lukt het met die van Margraten. En de uniformen van de blauwe huzaren van Boreel. Björn Dekkers en Jade Lo voorop bij de borstdrager. Tambourmeter Sebastian Lo. En we moeten achterin kijken wat er gebeurt. Dus je zit rechts de commandant helemaal achterin. En bij de streep gewoon die gezichten. Dat is hem. Martin Schreurs. Kijk, die gezichten gewoon richting de tribune. Ook van de commandant. Niet van alle manschappen, hè.
Nee, in Want principe we de zien- eerste man van het peloton, die Dus- moet rijfront blijven kijken Dat is de en guide? de richting te bewaren. Is dat de guide of weet je iets? Of de rechter? Bij militaire schutterij heet dat de guide inderdaad. De guide is de persoon die alleen loopt inderdaad. Maar de eerste man van het peloton moet altijd vooruit blijven kijken als je er geen guide is. Want de richting moet ook bewaard blijven. Dus ook Brigitte en John Huynen nog even natuurlijk als koningspaar. Ja, als we op die commandanten gaan letten, missen we natuurlijk andere onderdelen. Nog een keertje Lommel. Sint Ambrosius. Die had iets met bijen toch, de heilige? Ja, klopt inderdaad. Het koningspaar Jackie Vase en Ingrid Huismans. De Belgische vereniging, een gilde. Dat zit een beetje aan de gilde uniformen. Ze marcheren ook niet, hè, maar ze schrijden, heet het zo? Ze scheiden of ze gaan inderdaad. Oh ja, zoals het ze ook wel gaan. genoemd Dat wordt. is ook mooi. Links in beeld Martijn Dirks, de afgevaardigde binnen de Oudenburg Schutfederatie. En dit schuurt ook mij straks. Wij, hè, zo'n scheef. Zeker. Borren, Sint Martinus Borren. Timothy Jansen geeft de stammometer richting aan het peloton. Het muziekkorps. De Makentessers natuurlijk. De keizer Martin van Beek. En de koningspaar Juri Ballas en Britt Pelsers. Lopen in jacket. Ook die keuze is vrij om te kiezen voor een jacket. Of dat werk in schuttersuniform. Maar de volgorde, hè, de samenstelling, hè, of ze erboven zullen gaan hangen. Dan is de commandant, Hans Akkermans, duidelijk in beeld met zijn commando's. Maar die samenstelling van wie hebben welke volgorde, dat is natuurlijk altijd Dat is zo'n beetje vastgelegd. bij al die schutterijen hetzelfde. Maar anders kunnen ze het ook niet jureren. We gaan dat diverseren. Natuurlijk de organisatoren van het Oude Limburg Schuttersfeest in 2019. Een vereniging die een ledenaantal licht gegroeid is inderdaad. Ze lopen ook met de bordjesdrager Evi Stoerme. Die het schieten van de Papa Denkwerk geleerd heeft. Hele mooie prestaties. Jong Nederland als muziekkorps mitlopende. En we zien aan sommige gezichten toch wel dat het warm is in de optocht. Ja, lekker shot. En natuurlijk het koningspaar. Vader Hai Jansen en dochter Monique Jansen. Natuurlijk destijds tweede schutter van het zestal wat de Zerem heeft gewonnen. En hij is ontzettend trots om hier inderdaad samen met de dochter te mogen lopen. Ja, Monique die het OLS samen met die 4 anderen naar Zerum heeft gehold een paar jaar geleden. Belachelijk dat ze alweer dingen zijn een paar jaar geleden. Maar het vult ook zoiets weg, hè? Ja, het viel inderdaad een kwiet weg. Vanmiddag inderdaad op een schutterwei ook. Zag je inderdaad echt dat alle schutters elkaar bijna wilden knuffelen. En dat is natuurlijk alleen maar goed. We hebben elkaar gemist en we komen elkaar wat tegen. De jonge compagnie van Sint-Katrina uit Beek. En dan zitten we natuurlijk in Belgisch Limburg. Het Belgische Beek. Beek is eigenlijk een klein kerkdorpje tegen de stad Bree aan. Dan kun je het ongeveer ergens plaatsen. Ik vind die uniform prachtig die ze hebben al een paar jaar. Het is echt cachet, je kunt echt wel aanlopen. Let daar maar eens op de koningin. Rechts de commandant. Die is nog niet bij de défilé-streep. Maar hij geeft natuurlijk wel aan van we komen eraan. En we gaan het koningspaar op de tribune groeten. De rechtsvuur die blijft recht vooruit kijken. En die andere die draaien de kapjes. De knik van de koning richting tribune. Dat is ook een vereiste, moet ik het zo zeggen. Ja, je werd in principe opgeschreven, maar het is gewoon inderdaad een eergoed aan de autoriteiten. Even Let op zeggen. Jos, de commandant rechts. Komt het commando. Hij blijft wachten op zijn manschappen. Dat iedereen over de streep is. Goed gedaan. Jos stinkend, zo werkt dat. En Bert Douwen met zijn meetje. In het groen-wit. We gaan naar Sint Maartens voeren. Over uniformen gesproken. Roel Gaans voorop, stammometer. Uit de voorstreek.
En die uniformen die zien zeg maar afgekeken van de Zwitserse pauselijke wacht. Dus dit is geen, de moest natuurlijk een uniform bedenken, hè? Het kan fantasie zien, Nee, dit is inderdaad maar dit is Zwitsers. ja, de Zwitserse pauselijke wacht inderdaad. Die was de inspiratie voor deze vereniging. En je ziet er inderdaad de tammet ook met de paradepas. We gaan eens even kijken naar de commandant Manuel Harriot. En nu sturen we dadelijk naar zijn commando's. Mooi ook even die afwiekende boksen erbij. Echt goed gedaan. Je ziet nooit défilé in het lopen. Mark van Reuzel is de koning. En hier heb ik de commando's gemist. Ook dat kan gebeuren. We gaan over naar Balder, Sint-Antonius en Sint-Petrus. En natuurlijk, we herinneren ons allemaal het Oud-Limburg Schuttersfeest in 2000. We gaan het er niet meer over hebben. We gaan het er niet meer over hebben. Zo naadloos. De vereniging is er nog steeds inderdaad. Sinds dit jaar ook een muziekkorps. Niemand direct van de schutterij. Ja, Boulder heeft het nog altijd. En als er geen mis, hè, als schutter, dan kies je toch zo'n tuig met Ja, inderdaad. zo'n bulkje. Ze zien vorige week iets minder waar ze vorm. Dus ik ben benieuwd wat ze vandaag gaan doen. Zijn ze niet tweede geworden bij de Schuttersbond Juliana? Nee, bij de Schutterscombinatie Noord-Limburg. Ah, oké. Veel zeven hem ook, hè? Ja, zevende met gewonnen inderdaad. Dus dan gaat Boulder er weer voor. Commandant Charles Beurskes. Die nou inderdaad in die vlees zit. Koning Wim Kuipers. Die ook 3 jaar moeten wachten op dit hoogtepunt. Hier wel een duidelijk commando. Het is altijd hoofd links of rechts of hoofd staat. Het ligt aan, we wel exercities lopen inderdaad, maar het is inderdaad meestal hoofd links, hoofd rechts, staat, halt. We gaan naar Merum. Sint Anna. De vereniging is verneukt naar een kasteleinsvrouw in 1948 van Kweezaal de Schuur. Maar ook nog de overgrootman van de koning van hem. Dan gaan we dadelijk zien. Hier duidelijk de beweging van de hoofden naar de tribune. Huub Fontijn, commandant. We zitten hier allemaal Fontijn in Merum. Het vaandel kunnen we weer weg. Dit zijn Jules Gerards en Jimmy Fontijn. Dus wat is het dan? Achterkleinzoon van de kasteleinsvrouw van 1948. Ellicom. Ellicom, oud-winnaars natuurlijk van Oud-Limburger in 2001 en 2011. LDS gewonnen in het Limburgs Dameschuttersfeest gewonnen in 2012. We zijn eigenlijk weer aan de beurt hè, om te winnen. We zijn zo'n Ja. beetje om de 10 jaar. Ellicom zal op dat gebied inderdaad, als ze de kans krijgen, zeker willen winnen. Ik sprak ze vanmorgen nog even inderdaad. En ook een vereniging inderdaad die organisatorisch vermogen heeft. Sarah Stinaars voorop met een beurtje hier links. Marie-Claire Sijsens. Stambometre. Erik Winters met vaandel. En Juana Maria Serban en Jos Hilven. Koningspaar. Ellicom. Gemeente Meeuwen-Gruitrode. En een strolende koningin. Sint-Hubert Schaarsberg. Vereniging de Schuttersbond Sint-Gerardus Amstrade. Een vereniging die weer ontzettend in groei is. Weer gezien mag worden. Na een wat moeilijkere periode. En wie kregen ze zo'n club bijeen dan weer? Het is vooral in de eigen gemeenschap zorgen dat je daar bestaansrecht hebt. En dat ze de glut zijn? Heel veel laten zien inderdaad. Dat geldt ook alleen bij kleine recepties of zo. In het uniform laten zien dat de schutterij er is en springlijven is. Het koningspaar Peter Thomassen samen met Yvonne. En Hens. Hens Hel in beeld. Hey. Hens is erbij. En deze lopen oude exercitie. De armen moeten gelijktijdig even hoog opgezwaaid worden. Daar let de jury op.
Yvonne en Peter. Heel goed. Ja, dat moest ook niet over de camera struiken. Hè. Dus, ja, dit is heel erg gespierd, de cameraman. De tweede schutterie van Stramprooi. Wat we naar ze luisteren. Ja, dit zijn echte OLS-vreters. 5 keer gewonnen. 5 keer gewonnen inderdaad. En we zien natuurlijk secretaris Oud-Limburg Schuttersfeest Thijs aangevaren. Gans aan de boetekant. Gaan ze de buitenkant met de plaat om. En dit jaar zijn debuut maakt als commandant op de Oude Limburger. Omdat hij toch niks te doen had. Hij had nog goed titel over inderdaad. En de vereniging met weer een keizerspaar. Ah, kijk eens, meteen in beeld. En een koningspaar. En het mooiste inderdaad is het koningspaar. Jong, Sander Monen en Lens Stijvers. 21 jaar. Dit is gewoon inderdaad prachtig. En dat zult ook zien inderdaad. Kapsels omkleed. Ja, dat werd tegenwoordig wat moeilijker. Een echte leverancier van jurken is ermee gestopt. Dus het is altijd wel een zoektocht om te zoeken naar de juiste leverancier. Het ziet toch ook een kleier van misschien wel €1000, nee? Ja, ligt er wat je zelf kunt. De zinjurken bij van een €200. Maar dan zie ik uniform bij jurken die wat duur te zien. We hebben ook nog kijken naar de schutterij Sint-Sebastiaan, Grote Brogel. Ook oud-winnaars. Meli Lemmens voorop met het beurtje. Goed gedaan. Grote Brogel. Bij de vliegbasis in Belgisch Limburg. Dit ziet er ook klasse uit, toch? De vaandeldrager Mathieu Brouwers. En met name zijn snor in combinatie met de vaandel. Prachtig beeldje. Het koningspaar. In ieder geval Jos Kusters. En meteen de vrienden uit Kaulil achteraan. Ook een dorpje als ze net de grens oversteeks bij Weert, België. Oud-winnaars Kaulil. Ook oud-winnaars inderdaad. En een schutterie die stilstaat. Volgens mij op dit moment inderdaad, we kunnen even die deur waardoor we stoppen. Het is heel belangrijk om voor de streep te stoppen. Omdat je namelijk in het défilé moet je niet stilstaan. Op het moment dat in het défilé stilstaat, is het inderdaad automatisch minpunten. En Maar dan we kunnen snapt wel dat Menke dat. Hey. Vincent van Bussel, die snapt het gewoon. Dit is nieuw. En die snapt het. Ja, Dat vind ik knap. zeg even Kaulil, let allemaal goed op elkaar. Dat zit ik wat terug inderdaad. En Vincent deed het op een geweldige manier. Want dat is niet de bedoeling, hè, dat we stilstaan. Nee, af de kant natuurlijk altijd voorkomen een keer. Toen ik er voor zat met die ambulances die erdoor was, toen waren ik ook 10 graden weer. Maar, hè. Ja. We moeten altijd naar de omstandigheden lieten inderdaad. We keken naar het commando van Philip van Bussel. En dit is natuurlijk de Belgische exercitie. En natuurlijk de koning Roel Blessers. In 2019 de vogel geschoten. En eindelijk, na 3 jaar, loopt hij hier op de Oude Limburger. En stekt hij boven de manschap uit. De vereniging uit Ool Herten. Met Jessica Nguyen voorop. De schutterij die ontzettend druk bezig is met kinderoles. Waar Jan Thomas een klein foutostappenmeter maakte, maar dat is inmiddels weer gecorrigeerd. En volop in de paradepas gaat hij défilé in. Was het die schutterij die zich omdraaide? Tijdens de kinderoles waren dit die schutterij inderdaad. Ik vond het prachtig. Dat duurt er ook bij inderdaad. En vooral die spontaniteit afgelopen dinsdag. Dat kenmerk hoe we het moet zien. Inmiddels hebben we commandant Leon Verboek het ziekcommando gegeven. Een nieuwe exercitie gewapend. Passeert in de schutterij verloren. Met natuurlijk een koningspaar Twan Paulussen en Josien Paulussen-Kirkels. Het hebben dus meerdere soorten exercities. Hè? Militair loopgedrag, om het zo maar even te zeggen. Maar dan hebben ze dan ook nog verschil tussen Belgisch en Nederlands. En verschil tussen schutterieën en gildes.
En dan hebben ze dus voor al die categorieën hebben ze juryleden nodig. Ja, klopt inderdaad. Juryleden nodig, prijzenzilver nodig. Moest ik niet dus een oproep doen voor juryleden? Als we Masniel gehuurd hebben. Ja, zeker inderdaad. Gaan we dat zo meteen nog even doen. Maar we kijken eerst naar Masniel. Natuurlijk oud-winnaars. Met Dien Peters voorop. 10 jaar. Thermometer Wil Koelen. Dan altijd voorop zijn keur op schut. Natuurlijk Rob Aalmans. Altijd misschien een bijzondere manier om de dikke trom, de overslagtrom te slaan. Het vaandel van Neil. En natuurlijk een koningspaar met Rebecca en Pascal Peters. Ze loopt inderdaad. Rebecca was vorig jaar koning. Dit jaar is Pascal koning. En inderdaad gaat het net over juryleden. En dat is ook geen waar we ontzettend op zoek zien. Op zoek naar mensen. Bij voorkeur buitenschutters het schilder wezen. Misschien mensen die een militaire achtergrond hebben gehad in het verleden? Hoeft dat niet? Nee, is niet noodzakelijk. Het is natuurlijk wel een pre. Maar iedereen die geïnteresseerd is, kunnen we opleiden een voorwaardig jurylid te worden. En het komend half jaar zullen we er zeker heel veel energie op gaan insteken. En dan moest een hoedje hebben, hè, als jurylid. Je mag een hoedje hebben. We gaan over naar Ik die vond het van gewoon een prachtig beeld. Rubbevorst inderdaad. Sint-Jan, onze toren van de Alde Limburger in 2010. Weer op met de bosjesdrager. Nomini Nooien. En ze hebben dus geen bielemannen, maar ze hebben sapeurs. Tussen aan die witte leren schorten. Ja, speurs inderdaad bij de militaire schutterij huren. En hier zien hier Maurice Nooyen en Roel Pauwels. De marketensters die natuurlijk altijd stralen. En inderdaad het kunstpaar Annie en Jo Nooyen. En ik weet voor Jo is het niet altijd even makkelijk om deze optocht te lopen. Maar geweldig dat Jo en Annie het kunstpaar van Rubbevorst dit jaar weer mogen zien. En die bielemannen en die sapeurs, hè, want dat ziet er heel geveurlijk uit, hè, met zo'n biel en zo'n baard. Maar het is puur symboliek, hè. Puur symboliek inderdaad. Ik moet wel zeggen, als ik een uitstap maak naar Gelderland, er vinden echt wedstrijden plaats. En dat zou misschien in de toekomst voor Limburg ook nog kunnen. Waarbij je toch op een heel andere manier met de sapeurs en het bielemannenschap kunt omgaan. Maar inmiddels kijken we weer naar Peet Gerrits, die straks als standaardruiter van de OLS Federatie heeft gelopen, de optocht geopend. En nu bij het Koninklijk Schuttersgilde Sint-Lambertushelden weer voorop gaat. Wat ze in feite duidt met het dier is natuurlijk dat ze laveert over de stroot. Eigenlijk van stoeprand tot stoeprand. Dat is in Meijel in het centrum niet. Maar dat is ook weer een standaard operatie voor de standaard ruiter. Hè? Ja, juist inderdaad. Helden, die scheet ook altijd goed. Daar verwachten we er veel van. Toch, Bernie? We wachten nog even af inderdaad. Alleen het is wel weer Pelemaas. Het is op Pelemaas inderdaad. De bondschuttersfeest tot nu toe zien iets minder, maar dat is geen garantie. Of inderdaad geen zekerheid dat het nou anders gaat. De OLS is toch een aparte wedstrijd. Grote vereniging ook. Mooie vereniging inderdaad. Kunstpaar Henk van den Beuken en Sandra van den Beuken-Lenders. Die hier samen paraderen door de straten van Meijel. En de mooie koningsstaf, kijk eens, dat is vast en zeker een 100 jaar oud. Zeker Dit soort inderdaad. zilver. En we zien hier ook de commandant, oftewel de hoofdman zoals het dan genoemd wordt, Massa Maassen. Daar zien we hem paraderen. Hè. Alweer ontspannen, want hij heeft zijn eindcommando gegeven uiteraard. Oppoeteren is een plaats bij Maasijk in de buurt, bij Limburg. Sint Dionysius is de naam van de schutterie. Ook het Oude Limburger 2007 werd door deze schutterij gewonnen. Een schutterij die zich kenmerkt door een mooie jeugd aan was. Heel veel sfeer en gezelligheid die ze bij metbrengen inderdaad. Wat bedoel ze? En luister even naar de muziek en dan gaan we dan op deur. We zien inderdaad in de feesttent die van opboeteren maken door een sfeer. Maar die gaat nog weer op. Die er gewoon nog weer op inderdaad. En dat kenmerkt ze ook en een geweldige band inderdaad. En het is gewoon een prachtig plaatje inderdaad, zoals ze hier erbij marcheren. Ja.
gloednieuwe spiezen, zo ziet het wel uit. Ja, klopt En inderdaad. dan de Nieuwe vaandels spiezen. op het achter. En het koningspaar Stefka Gerards en Dietmar Moors. En de jeugd. De pagekinderen Matthias, Thomas Goossens, Milana Gerrits en Kylie Severijns. Ja, wie weten we dat allemaal? Omdat al die verenigingen ons opzadelen met heel veel informatie. Ja, ze hebben ons geweldig geholpen dit jaar weer. Ja, dankjewel daarvoor. Daar hebben we heel veel aan bij de televisie. En we gaan weer over naar Sint Agatha uithalen van de Midden-Limburgse Schuttersbond. Een schutterij opgericht inderdaad in 1700 alweer. Toen was ik nog bij. Nee, net niet, maar... Nee. We halen dit jaar ontzettend veel activiteiten georganiseerd. En we zien inderdaad toch dat het allemaal een optocht toch zwaar is. We zien de zweetdrupjes komen. Vuur bordjesdrager Tijn in der Hees. Tamboermajor Danny Hendricks. En natuurlijk ook de vlaggen gaan met om de jeugd de toekomst te geven, om te leren marcheren. Vaandeldrager Mark op het rood die net ophield. En hier het koningspaar Peter van Rijt. Dat is een meisje. En als halen voorbij is, dan gaan we de heel even zoet voor de boodschappen. Maar je mist niks. Gewoon dadelijk verder met schutterie nummer 54. Dat beloof ik ook, want dat is Herkenbos. Wie zo meteen. Welkom terug bij het OLS in Meijel. Dit is het Alexanderplein in het centrum van het Peeldorp. Daar raakt o. Hopelijk heb je dat zo afgelopen oor ook beleefd met deze schuttersoptocht van 2022. Bernie van Lierop helpt me als co-commentator. Bernie, nogmaals welkom. Dankjewel. Het winnend zestal van Meijel in beeld, want Herkenbos komt voorbij. Ja, de schutterij van Herkenbos. Ze noemen zichzelf te grote kanshebber om het winnen van de oude Limburger. Afgelopen jaar waren ze natuurlijk ook al dichtbij. Afgelopen 6 jaar al. Ik wou zeggen inderdaad. Dus dit jaar gaan ze echt de poging ervoor doen. Volgende week zaterdag zullen we dat uiteindelijk weten. Commandant Jean Theeuwissen. De patroonsheilige. En het koningspaar Mark Bremmers en Verena van der Stukken. En natuurlijk gevolgd door de manschappen die inmiddels het défilé ook beëindigd hebben. En ze gaan met 6 scheten op de bulkens, hè? Ja. En dat is niet zo dat ze op de reservebank mensen erin kunnen schuiven of kunnen verwisselen. Dus al die schutterieën hebben er 6 aangewezen en die moeten het gewoon doen. Vandaag zijn er 6 schutters die het moeten gaan doen. Nog volgende week mogen er wat wissels plaatsvinden. Ja, zijn op vakantie geven. Juist, bijvoorbeeld zoiets inderdaad. Je is niet op vakantie als dit eraan zit. Nee, gepland normaal inderdaad 2 weken vrij voor de alle Limburger. Kan altijd natuurlijk. Maar inmiddels kijken we naar de derde vereniging Lommel. Oftewel de Sint-Jozef Gilde. Onder leiding van de commandant die de naam bij ons onbekend is. Ik heb Danny van den Boer. Ik weet niet helemaal of het klopt, maar dat maakt niet uit. In ieder geval is de heilige Jozef bovenop de stek. Ja, en de koning is inderdaad Roger Boens. Boens, die we hier voorbij zien lopen. Martine Stegelen, een broederschap die gegroeid is. Ze hebben de sapeurs erbij gekregen. Inmiddels zijn begonnen in het begin van het seizoen met 1, er zijn er inmiddels 3 geworden zoals ik zie. Vuur op, bordjesdrager Puk, raammakers. En thermometer, Nanette raammakers, let natuurlijk op de kleine kroost. En de 3 sapeurs inderdaad. Pascal Willems, Dries Iddink en Jeroen Wijnands. En een vereniging met een gloednieuw keizerspaar. Hoppata, en een beeld. Bert en Rosalie van Dijk en natuurlijk achter G.A. samen met zijn dochter Shirley. Die dit jaar het koningspaar van Sint-Martinus mogen zien. We gaan ze nog eens bekijken allebei. Dus dat betekent dus ook dat het uniform knalnieuw is. En zo ziet het er al goed. Ja als nee, Bert heeft er ontzettend veel tijd, energie en ook wat geld in gestoken. En natuurlijk Shirley en G. Shirley mocht vorig jaar voor de eerste keer moeder worden. G dan is ontzettend trots om weer met zijn enige dochter te mogen lopen. We gaan naar Epe, Sint Paulus.
heeft het commando gegeven. Ja, Chef Steins. je ziet inderdaad weer het opgooien van de armen. Vaandel nu genoeg. Heel goed is geweest. En we hebben een konings- en een keizerspaar. Veronique en Frank Bessems. Hier voorop en daarachter vrouwtje Alelijn met Ivo Alelijn. Dat is ook weer prachtig goed. De schutterie uit Epen. En we hebben een mooie middag hier, Meijel. Het weer is goed, het publiek is enthousiast. En dat loopt voor de schutterij ook heel mooi inderdaad. Dik bevolkte straten. Mensen die hun eigen tribunes hebben gebouwd, hè? Ja, zeker inderdaad. We Met hebben straks koelkasten gezien. hebben gezien en met Koelkasten met wat bankstellen lekkers zien naar erbij. boete geslepen. Echt de complete Ja, en dat is inhoud natuurlijk van van de de... schutters ook. Af en toe een beetje water erin. Werkt altijd goed inderdaad. En daar werd ook goed door mij door gezorgd met de waterpunt inderdaad. De nieuwe bordjesdrager van Hunsel, Jacobus. Esmee Gele is dit. En ze hebben ook een nieuwe tambourman erachter. Koen Vorselen. Ja, daar staat de bewolking. Voor de zon moeten we af en toe draaien natuurlijk aan de camera's. Om ook de blauwe kleuren van Hunsel goed in beeld te krijgen. Grote club ook weer, Bernie. Ja, geweldige club, geweldig ook veel samenhang inderdaad erin. Een hele goede manier bezig. En ja, ook het uniform, de straatskool doet inderdaad. Peter heeft er Eerco onder hebben gehuurd. Peter Seerde. Dat heb ik verteld. Ik heb Eerco onder de mantel. Samen ik met zeker doen. Marielle Gele. Prachtig koningspaar. Dan gaan we naar die van Horst toe. Oftewel de schutterij Sint Lucia uit Horst. Vuur op. Een geweldige bordjesdrager. Er staat niet bij, maar kastschoren. En ik kreeg pas alleen een filmpje toegestuurd van hem. Waarin hij kenbaar maakte tot papa en mama volgend jaar gaan trouwen. Dus we zullen straks ook de marketenster Mariska Lens zien, die we nou in beeld zien. Die volgend jaar in het huwelijksbootje weer gaat stappen. Natuurlijk koning Victor Paulussen. En de manschappen met de hofdames erbij. Dus dit is een oefenbordjesdrager. Ja, inderdaad, oefenbordjesdrager. Dus Ilse Bergs die het leert aan kasschoren. Dat willen we zien. Victor Paulussen nog een keer. Serieus met het blik richting de Schutterswei. Ja, nog 5 schutterieën, Bernie, en dan gaan we wisselen. Dan krijgen we Karel van Knippenberg. Ook zo'n wandelende encyclopedie binnen de schutterswereld. Die als geest helpen. Dan moest ik nog de tribune. Inmiddels kijken we inderdaad naar Sint-Sebastiaans in Heerlen, de stadsschutterij. Ze zijn onlangs verhuisd dichter bij de stad Heerlen. En dat is alleen maar goed. Ze hebben ook altijd de vastelovensoptocht van de Wingbulen. En ook deze koning ziet er weer perfect uit. Zo kunnen we goed zien de vogel die hij draagt. En natuurlijk al die borstplaten en die andere koningsplaten. Duck dragen die koningsplaten die misschien wel 50, 60 of nog ouder zien. Ja, misschien wel ouder inderdaad. Mijn schutterij inderdaad. Sommigen dragen er van 1703 al. Dus op dat gebied eeuwenoude historie. Het is niet handig om door een replica van te laten maken en het echte in de kluis of zo. Nee, er zit toch heel veel emotionele waarde bij inderdaad. Je wilt het niet kwijt raken. Maar Maar er was ook geen napper in maken. nee, juist inderdaad. We hebben mensen kijken nog. Marcelinus en Petrus uit Gelijn. Met de prachtige mutsen. Unieke mutsen. Of kepies, hoe is het wel snel. Ook hier dadelijk de keizer. Frans Pluimers. Die we ook al jarenlang zien. En natuurlijk ook een vrij jeugdig koningspaar gevolgd. Ook weer prachtig wat de harmonie terugziet. Een boeket, jurk. De jacket of de uniform van de schutter van de koning. Prachtig. Van Gelijn naar Holten.
Is niet zo wiet, kunt ze op de fiets doen. Tegenwoordig zo'n elektrische fiets. Ik zeg, ja, dat is wel helemaal makkelijk. Tambometer Bas Smeets. Top geconcentreerd. Dat is Sint Martinus Holten. Ja, en op al die stappen wordt gelet door die juryleden. Trouwens, die geweren die we zien, die zien onklaar, hè? Heeft dat dan gemaakt? Ja, alle geweren zijn onklaar gemaakt. Zo Anouk Engel en Cliff Smeets. Dus koningspaar hier achter het vaandel aan. En natuurlijk ook de manschappen. Met die, ja, ik wil zeggen, die geweren kunnen niet afkomen, toch? Nee, zeker niet inderdaad. Geen risico werd genomen. Sint Lambertus Neerritter. Prachtige vereniging ook. Chique Bieleman. Dat is altijd de discussie. Ja. Waarom hebben ze geen echte baden? Waarom ziet het er zo net uit en zo gemak? Maar dit is nou eenmaal de traditie. Dit is traditie inderdaad. Er ligt wat historische uitleg onder wat een bieleman is. Er is niet iedereen over eens, dus er zullen we niet in wagen. Maar in principe de bielemannen dienen de weg te bereiden. Volgens dadelijk gewoon een Karel, hè? Volgens dadelijk een Karel. Juist, Karel inderdaad. Maar we kijken vooral eerst even naar het koningspaar. Kelly bij me en Jasper van Deuren. Weer de jeugd die we toch zien komen. En dat zien we hier. Sint-Hubertus Beringen, Pieterbond Juliana. Waar de tambometer Frank Verber even de stok de lucht in zijn gooien. Een vereniging die door corona ook een aantal mensen het heen moeten laten gaan. Maar ze zien nog steeds. Ze zien weer groeiende natuurgeer. Met natuurlijk Teun van Nienhuis voorop als bordjesdrager. Ik zei het net al, tambometer Frank Verber. En dan zien we de manschappen weer hoofdlinks. Onder leiding van commandant Peter de Voigt. Vaandrig, Erik Steeks en natuurlijk het koningspaar met papa Mart van Rooij en dochter Marijn van Rooij. En de Bond Juliane al diverse prijzen gehad inderdaad. En ja, het is toch een prachtig plaatje om dus zo te mogen zien in de eigen gemeente. Bernie, dankjewel voor die bijdrage vanmiddag. Ik wil plaatsmaken voor de tweede co-commentator. Je kunt zich even wat drinken en de tribune op. Bernie van Lierop van de OLS Federatie. Goed Venrooy, die ons afgelopen oren heeft geholpen met de informatie die we aan de schutterieën geven. We zogen John Smeets, dan zien we in Broek-Sittard bij Sint Lambertus. Tambometer. En Jaiden Arets voorop als bordjesdrager. Mooie combinatie die kleuren. Met het oranje en het grijs. En achter het vaandel van Kevin Heunen zien we Chantal Wilms en Petro Willems als koningspaar van Broek-Sittard. Ja, zo ziet dat eruit, Karel van Knippenberg. Goedemiddag. Goedemiddag, Tom. Alles goed? Alles geweldig. Wie is het boete? Ik heb genoten van het eerste deel van de optochtboete. Het is werkelijk het geeft toch een heel groot gevoel om de chaterieën te zien wie ze zijn op dit moment. Werkelijk hartverwarmend. Zoals die van IJs, Sint Sebastianus. Ja. De beroemde schutterij met de beroemde vaandeldrager. Ik zou het zich altijd bemoeien net wie we over die bielemannen hadden en die netbaarden. Toch? Ja, dat is Luc Wolters, de vaandeldrager. Eindredacteur van het Limburg Schuttersfeest. Ja, want daar is de hoofdredacteur van. Ja. Goed dat ze er best. Leon Grote en Peggy Soeren, zo als koningspaar. Ja. Vriendin van Leon. Ja, die zitten nog de vogel echt op een stang.
Wat wil ze daarmee zeggen? Dat in een houten blok een stang gezet wordt, die wordt speciaal opgezet bij grote in de tuin, dat is fruithandelaar. Ja. En Dus die het hout zat. daar knallen die nog op, ohne kogelvanger, dus dat is nog echt ouderwets. Ja, Dat is toch nog wel bij meer vereniging? ja, maar ik word dat een beetje kwijt en zeggen dat de meeste gebruiken kogelvangers. Ja. En dan schieten ze zo'n plaat naar onder. Ja. Ja. Moeten we even luisteren naar de volgende schutter. Die heet ze. En als er dan muziek wordt gemaakt, dan gaat die tribune ook storen. Hè? Ja, dat is mooi. De schelleboom, van oorsprong een instrument uit het Turks leger. Dat is overgeleverd aan de lage landen. 2 schellebomen. Roel Jansen en Fabienne. En iedereen is weer blij hè, dat we toch weer kunnen lopen en dat we de schuttersfeest het kunnen is- vieren. Ja. Wie zien we er eigenlijk goed gekomen, Karel? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik ben een beetje verrast door de grote hoeveelheid jonge mensen. Ik zie ontzettend veel jonge mensen lopen, minder aaien. Ik bedoel, officieren. Ja, dat zoals is weet echt- weer. Ja. Als uit, nou, de hoofdstad niet naar binnen te tellen, maar in ieder geval, het voelt me echt op. En dat deed mijn shutterhart echt heel wat kloppen. Ja. Want de vrees was natuurlijk, hè, als al die verhalen horen over die harmonieën, die fanfares, Ja. die zangkoren vooral. Van oh jee, wie komen we uit de corona? Ja, maar aan de andere kant, Tom, is het toch zo dat de coronamachine de zaken een beetje versneld heeft. Want een shutterie die voor de corona zwak wordt, die is nu nog zwakker geworden. En dat hebben ze wel gezien. Vandaar dat we een aantal verenigingen rustende hebben gezien. Ja. Ja. Ja, dat is gewoon een feit. En dat is niet om... Ja, als in een dorp geen kinderen meer zijn en er komen steeds meer andere bewoners in een dorp, Ja. dan gaat het gevoel voor een shutterie weg. En ook de overlevingskans voor een shutterie, maar ook voor de harmonie en het koor. Is dit een nekslag geweest voor zo'n schutterie als die van Nattenhoven? Of Illikhoven, Visserweer? Dat zit ook hele kleine... Nu durf ik niet echt te zeggen wat in Natterhoven en Illikhoven... Nee, dat hoeven we niet precies, Dat weet ik, maar- allemaal, weet ik alleen niet precies, maar ik denk wel dat het voor sommigen een nekslag is geweest. En ja, dat is onherstelbaar. Kijk, we hebben in het kleine gehuchten hebben ze natuurlijk heel veel nieuwe bewoners. Kindjes hebben we niet gemaakt in de afgelopen decennia. Nee? Daar hebben we nu de problemen van. Ja. En dus ook dat muziekonderwijs en dit soort zaken, dat is in veel plaatsen achteruit gegaan. Gelukkig zijn er weer initiatieven, zoals in Kerkroo en Parkstad, waar weer muziek op scholen gegeven wordt. Ja. Dichtbest van Brunsum, hè? Ik ben van Brunsum, geboren en getogen. Dus ik heb ze dat OLS met gemaakt. Jazeker, ik ben van 1958 bij de shutterie. Ja, Ja. dat was 82. Nee, 1990 in Schaasberg. Oh nee. Ja, het OLS van Brunsum aan Schaarsberg. Hebben we er gewonnen. Want toen heb je er gewonnen. Dus 91 was het OLS. Ja. Dat klinkt nog niet zo lang geleden alweer. Nou, 31 jaar geleden. We hebben even moeten wachten. Ja. Maar dat is eigenlijk niet erg, want nu komt een lopend schilderie Ja, de nachtwacht. van Rembrandt van Rijn. Laten we gewoon kijken. Dit is dan de nachtwacht Gilde uit Bergen te blijven natuurlijk. Hebben we hier voor optredens gedaan, wereldwijd. Ze komen echt overal, hè? Ja, met de Nederlandse bank en de koningin heeft zelfs de koningin heeft ze wel eens metgenomen om ze te tonen in de wereld. Dat is werkelijk een plaatje en ze vertegenwoordigen ons meest beroemde schilderij, de nachtwacht. Ze kijken ook zo strak en zo serieus als op dat schilderie. Ja, ik mis het huntje. Ja, dat is veel te warm voor een hondje. Ja. Kapitein Kok. Ja, dat is de middelste, hè? Ja. Ja, dat is geweldig. Nou, daar kunnen we minutenlang naar kijken. Maar goed, we moeten dan terugkijken online, vanavond of straks. Want we moeten over naar de schutterie van Panningen, Echel, Sint Leonardus. Ja. Met Koningspaar en de knikkal van Louis van Rooij met Leonie. Ja, de contrasten zijn soms groot, hè. Het aantal leden, Zeker. wat achter de faamclub. En dan kiest er vervolgens weer een shutterie die werkelijk barst uit haar voegen.
En sommige schutterieën bestaan ook echt uit een paar families hè, die Ja. dit proberen omhoog te houden. Ja, Dat lijkt me ook een... dit is wel bijzonder, Karel, want we zien hier dus een gecombineerde schutterie. En dat staat ook op het bordje. We hebben de schutterie Sint Margaretha van Ettervoort en Sint Petrus Kelpen-Oler. Die eigenlijk vanwege te weinig mensen nu samenlopen. Ja, dat is toch heel goed. Nou, laten we ze maar eens even muziek maken. Ja. En dit ziet natuurlijk alweer wat massaler uit. Ja. Ze hebben echt alles bijeengevoegd volgens mij. Ja, het is nog leuk dat ze de eigen uniform aan hebben. Maar ja, misschien Ja, dat er een tijd Ze hebben gezegd, we zijn niet gefuseerd. Nee, nog Maar we niet. hebben besloten om samen in de opdracht te gaan omdat Ja. het anders te dun uitziet. Ja. Dus we hebben Paul en Henny Smeets. En we hebben, dat zal het keizerspaar zijn, een nieuw keizerspaar. En een koningspaar is Danny Huiskes en Monique van Enkevoort. Ik hoop dat ik het goed zeg. Ja, en je kunt nog een koningspaar zien. Ja. Ja, dat zal dan Kelpen-Oler zien. Ja. Dat is prachtig. Ja, er zijn meer schutteren met dubbele namen. Hè. Dat zijn ook fusies van het verleden. Mireille van Daal, zogen we, die heeft zich voor koningin geschoten. En Stefan heeft de koning dan even. Ik hoop dat je het goed gezag hebt. Sint-Oda Boshoeven. Met een nummer dat het sinds een paar jaar weer erg goed duidt in de schutterstand. Böhmische Traum. Als ze met blazers hebben, dan kent ze dat natuurlijk. Zeker. natuurlijk. Ook hier een keizerspaar en een koningspaar. Gerard en Erna Huijerjans. Ieder jaar weer erbij. Fantastisch. En daarachteraan Gabrielle Wilmsen en Maurice Brils. Kijk, zo'n tussenshot, ook mooi. Ja. Het is niet dat ze niet moest lachen. En het is ook niet dat ze moest beuken. Maar dan moest het wel serieus nemen in de opdracht, toch? Deze is een beetje heel erg serieus. Ja. Ja, maar ja, dus juist zichzelf niet in de spiegel terug, hè. Ja. We gaan naar Lin. Karel, want ik dus natuurlijk met die redactie om de zoveel mond verslag van alle gebeurtenissen in de Ja. schutterswereld. Ja. We hebben die schutterieën niet horen klagen. Ze hebben geen snelwegen geblokkeerd, ze hebben niks geprotesteerd, ze hebben zich niet laten huren, ze hebben zich neergelegd. Ja, er wordt toch ook geen crisis. reden, Tom? Er wordt toch geen reden om te Het is staken? toch erg als ze met die vereniging niet aan de bak is, hè? Ja, maar corona heeft natuurlijk toch een zware druk opgelegd. We hebben dat zeer netjes gedragen, geloof ik zeker. tijdens Want de wie schutterieën normaal bij elkaar komen in die feesttenten, dat had ook sowieso niet gekend. Nee, dat was sowieso niet. Want Wat ik- gewoon ja, 1,5 meter, schutters kunnen gaan 1,5 meter van elkaar. dat is sowieso niet mogelijk en zeer zeker nog afloop, want dan willen we samen aan de tik staan. Zeker als we er 4 gehad hebben. Ja. Marianne en Ben van Vlodrop. Bekende gezichten. Freddy van Lin, keizerspaar. En Irma en Leonice. Ook bekend van het Europees schutterstreffen. Ja. Europa-koning, hè? Ja, de Europa-koning Leo die zijn best heeft gedaan. Ja. En dan die van Noorbeek. Vroeger ook een standaardruiter gehad. Hè? Ja, Noorbeek. Nou ja. Zwarte fris. Berg op en berg af moest hij. Met natuurlijk het overbekende keizerspaar van Martin Bodink en Danielle Slenter. Beetje met de Napoleonshoed heeft weer op. En het gloednieuwe koningspaar. Prachtig. Met Erwin de Bie en Isatou de Bie Mendy. Ze is Gambiaanse en ze hebben gekozen ook voor een koningsknecht. Dat is Jim, Leuk, hè? het zoontje van allebei. Is dat niet fantastisch? Ja. En dat in Noorbeek, Karel. By all places. Prachtig dorp overigens. Prachtig dorp. Veel tradities. En dus juist dat ze veel reacties kregen vanaf de zijlijn. Ja.
natuurlijk ook heel bijzonder wat hier voorbij gaat. Hè? Ik heb nog nooit een Afrikaanse koningin dingen gezien. Dit was voor mij ook de eerste In al die jaren. in mijn 60 jaar. Ja. Van Noorbeek, Noormeersen. Ook Meersen heeft nog 2 schutterieën. Remigius. En deze. Sint-de-Bern. Ze hebben jammer genoeg een paar dagen geleden een zeer gewaardeerd lid verloren. Overleden, bestuurslid, oud-bestuurslid. En dan is het knap dat ze er toch bij is. Ja. Het trekt altijd een zware wissel op een vereniging. Hoofd links is het commando richting de tribune. En we kregen een blik op de hofdames en het koningspaar van Sint Barbara Meersen. Ja, dapper dat ze toch gekomen zijn. Hè? Ja, we hebben Barbara toch een paar jaar gemist ook. Binnen het OLS. Ja, daar hebben ze de jeugd was ze er had. Ja, opvallend. Echt opvallend. We hebben trouwens in mijn eigen stutterie ook een hele jonge koningin, 17 jaar. Die gaan we dan dadelijk zien. Of 18, dat gaan we straks zien. Ja. De winnaars van een paar jaar geleden. Uit Maasmechelen. Met de 2 heiligen Monulfus en Gondulfus. Die volgens mij ook weer verbonden waren vroeger aan het klooster van Mazeik. Ik niet vergis. Of Aldenijk. In ieder geval 2 hele belangrijke heiligen voor Belgisch Limburg. Ook echt een familievereniging, hè? Ja. Tussen België heel veel. Het is ook wel een probleem soms voor verenigingen, want als een familie uitvalt, dan ben ze meteen een hele hoop leden kwijt. Ja, zeker als ze heibel maakt. Ja, we zien allemaal maar mensen. Ja. Het kan zo gebeurd zijn. Ronnie Machon, die het OLS al eens een keer naar Maasmechelen heeft gehaald. Met Wendy Matthijs als koningspaar van Maasmechelen. Ja, we hebben dus een feest gehad op de Mechelse hei. Op de zandgrond daar. Oh ja. Dat was zo bloedheet daar. Dat was werkelijk ongelooflijk. Daar is Brunsum trouwens tweede geworden met het scheiden van het OLS. Ja, we kregen met Ticht natuurlijk nog extra reclame voor Brunsum. Ja, leuk wel een keer. Ja, winst brood met eten. We waren een paar maanden geleden te gast met de Enzigene-optocht in Klummen. Ja. Op het Friedhof. Gastvrij ontvangen door deze mensen. Die er vast en zeker ook bij waren. Wat een enorme vereniging. Ja. Het is een van de grootste van Bond Sint-Gerardus. Maar hè, Tom, als het zaad niet op de rotsen gevallen is, hè, dan werden de jongens al opgegeven en de meisjes voor de schutterie. Daarom hebben ze ook zoveel leden natuurlijk. Hè. Is dat soort van Toon Hermans? Ja, zo gaat. Ja. Fien en Jan Bartels hebben we ze hier opgegeven als koningspaar. Blinkend in de zon. Ja. Maar ik zit meteen met de geboorte dan? Wordt dat Ja. ingeschreven? Mensen wat, ja. Dus Limburg is ook een prachtige vereniging. Ook Bond Sint-Gerardus natuurlijk. Maar hier blijkt weer, als een dorp klopt, als een dorp een goede gemeenschap heeft, dan is een schutterie die bloeit in zo'n dorp. En wat Dat is, is wat is hier- een goede gemeenschap? Een gemeente die voor elkaar is, die voor elkaar steekt. Als er wat te doen is, Ja. is er erbij. Ja.
60 hadden ze het OLS. Ik ben 64, ja, niet vergis. Nog een mooie oude kleurenfilm van gekregen ooit. Ja. En ook al goed gezongen. Ja. Ik ga met dat goed te worden lid van de associatiegroep. Wat zei ze? Mirjam. Mirjam, oh, die herkennen ze immers. Ja, Ja, ja. dat moet ook. Ja, ik vind het prachtig. Tom Kleintjes met het vaandel. Ja. En dan kent ze ook de koning, niet? Ja. Nee, dat ken ik niet. dat Helaas kent ze niet. niet. Nee, dat is me het jong. Zo was het is toch. Ja, we hebben de naam niet opgegeven gekregen, maar Daarom. we willen er wel volop in beeld. Ja, ja. Sint Salvius was dat, uit Sinds Limburg. Limburg, ja. Volgens mij hebben ze al die grote verenigingen nog achter elkaar geloerd. Ja, dit zijn alleen maar kanjers die nog voorbij komen. Meer. Niks zenden, denk ik, met het bordje. Als ik het goed zie. En we hebben een opstal of een kantine waar ze dan hun feestjes vieren. Maar ze gaan niet meer naar het dorp in. En dat is jammer. En dan Omdat ze zich concentreren misschien op die scheetsport. Ja. Maar dan keren ze zich toch te veel in zichzelf, vind ik. Ik bedoel, het is een charterie die huurt in het dorp of in de omgeving, in de stad waar ze leeft. Daar moet ze zich vertonen. Ja. Zo Anne Gijzen en Mathieu Hermans als koningspaar van die van Rotem. En dan nog zo'n enorme vereniging. Ja, dat is het schitterend. Een gilde, de bussenschutter van Neer. Ja. 1512, oprichtingsdatum. Tenminste, misschien is dat het oudste document wat ze hebben gevonden. Ja, in Het zal ongeveer wel... de tijd wordt er veel parochies gesticht in Limburg, vanuit Rome. En door Brunsburg ook bij 1559. Omdat ja, het bisdom Roermond die wilde meer zieltjes winnen en kerken bouwen. We zoeken Peter Sijbe op Peer Boukje. Dat is een Friese naam, het is al een Fries. Ja, je kunt een vereniging aan. Het is gewoon... Kunnen we Lust alleen maar voor het even- oog. Hè? Kunnen we alleen maar even naar luisteren. Ja. Mark Vossen met de mees tamboerstek in de hand. Folkloris met de défilé. Ze is geen stek omhoog. En dan moet je dit bekijken. De knik van de koning. Wessel Landzaat. Dan kregen ze een koningin vast en zeker daar nog even te zien. Jan Rijn is er al in de buurt. Oh nee, dit is bij Sint Sebastianus op de draagbaar. Het houten beeld. Dat de bussenschutter altijd meenemen. Ja, sorry, wat wil ze zeggen? Dat was niet Sebastianus. Oh, sorry, dat is Martinus hebben. Ja, ja. Ja. Natuurlijk, dat is de Ja? Romeinse ridder op het peert die zijn mantel deelde. Ja.
excuses. Maaike van Doorn, samen met Wessel Lanza dus. Als koningspaar van de bussenschutter. En we gaan naar België, naar Groot Beersel. Ook weer Sint Martinus. Met Eline van de Bos en William Gadonski aan het bordje. Koningspaar Goele Paradis en Roger van Toor. Papendove Grevenberg is nummer 84. Schutterie Eendracht. Die gaat nog Steven Stram. Zeker. Herkent ze ook een vereniging aan, Tom, als er een goede discipline is. Een strakke commandant die goed de zaak in de hand heeft, dan straalt dat oog af op de schutterie. Yvonne Karta en Jos Knops, keizerpaar. En het koningspaar Marie-José van Pij en Jacques Schreurs. En de Bieleman. Ja, dat zien we aan Prachtig, hè? de blauwe, Ja. wie heet het? De kiel, de blauwe kiel, kiel. Hij juist. heeft geen baard, hè? Dat- Daar houdt je het straks over. De Bielemannen zijn eigenlijk afgeleid voor de sapeurs, hè? Het Napoleontische leger. Maar wat deed die? Wat betekent dat? De Sapeur? sapeurs die legden de sappen aan, de loopgraven. Ja? En die baanden wegen door bossen. Daarom houden ze een biel. Ja. Dus als er een struikje was waar van een boom bevallen, dan... Nee, maar ook Napoleon ging dwars door de busje. Daar ging niet eromheen. Met zijn legers. En daar houden ze dus de sapeurs die zorgden voor de wegbereiding. En daarom zijn dat hele sterke grote kerels met baarden. Als ze nu op de 14 juli, dan zullen ze in Parijs nog steeds metmarcheren. 2 bataljons sapeurs uit het Vreemdelingenlegioen. Dus ze zijn er nog steeds. Het zijn allemaal mannen, forse mannen met baarden. Daar moest je geen ruzie mee maken. Nou, als met deze heel meer zou niet, volgens mij. Remigius. Ja. Yes. De marketensters. En met koning Armand Kerkhofs. Prachtige pistoolbaard. Ik vind de hoge hoede ook wel mooi. Dat is voor de afwisseling, hè? Ja. Obbig, Sint-Willibrordus. Ivo Held. En zo kunt ook over als een held heeft weer op. Dan moet je even het volkslied. Ja, dit tambourmeter gaat dadelijk meescheten op de wei voor de overwinning. Ivo Held. Oké. En die zitten te denken, stel dat Willy Broerders nou eens richting Willy Broerders gaat. Huh? Ja, Daar gokken die op. Die geloven in dat, moet ik zeggen, dat toeval. oké. Of die goddelijke... Schutterie nummer 88. Dus het Heilig Kruis, Moed Grevenberg. Met Joris Driessen, bordjes. En Brian Arns, Bieleman. De gezelligste vereniging van Beeg en omstreken. Is het zo? Dat zeggen ze. Oké. Als anderen dat zeggen, is dat beter natuurlijk. Als dat ik zelf zeg, is dat misschien een beetje moeilijk. Wij accepteren dat. Oké. Ook een gemeenschap met 2 schutterieën, ook 2 hermanieën, Grevenberg. Ja, Aurora. Prachtig dorp. Het zilver blinkt van Raymond Bastiaan. We kregen wel liefst, denk ik, dadelijk ook nog in beeld. Achter het vaandel. Hier zien ze. Ja. Marlies Cox, Raymond Bastiaan. En Marlies schuurt straks ook met het scheten op de dolkes. Nou ja, straks over 3 kwartier denk ik. Je kunt dat volgen op de radio, op L1 Radio.
Zo volgen we de ganse wedstrijd tot en met het einde. En het einde zal waarschijnlijk volgende week zaterdag 9 juli zien. Hier op de Schutterswei in Meijel. Sint-Sebastianus Put. Met dadelijk in beeld de allereerste schutterskoningin. Maar eerst Jano Schaap met het bordje. Er zit even discussies over wat de koningin en de koningen voor hetzelfde te dragen. Straks over een prachtige koningin die het alleen droeg. En hier heb je een mooie voorbeeld dat ze dit dreigt. Oh, je dreigt toch de vogel. Ja, zeker. En in het wit. Mooi. Ja. Monique Lensen. En rechts Maurice Lensen. Ja, dat is hem. En weer een standaardruiter betekent dat de stadsschutterie van Weert in aantocht is. Rond 1480. Wienand Ophei zogen we. Op de Fries. En de bordjesdrager die maakt natuurlijk een wijde omtrek om de keutels die zien gelag. Ja. Maar aan alles is gedacht, want de schutterie het vast en zeker ook een keutelveger bezig. Ja. Ik zie hem erachteraan. Helemaal achteraan dat toch. Ruikt niks lekkerder als verse peerdenpoep. Vingstig dat. Ja. Nou. Goed voor de afwisseling, hè? Niet iedere Ja. dag. Ja, en toch weer een schutterie die stilstaat. We hebben een kleine, toch licht gemankeerde optocht. Ja, misschien is er weer wat aan de hand, dat weet ze het niet. Nee. Het zal niet voor de keutelen zijn. Maar ja. Je ziet, voor alles werd gezorgd. Een van Meijel heeft verderop het die besteld voor de tuin, want daar groeit het gras zo goed van. Ja. Ik vind het prachtig wie ze het allemaal weten. Ja, sommige, Ja, we hebben een beetje tuinman. sommige dingen werd sticht weer en Ja. de andere weet ik dan. Ja. Daar gaan we weer. Wienand Ophei. Dat is ook een mooi gezelschap om te zien. We gaan ons tiet terug in de tiet van de Graaf van Hoorn. Ja. Dat gevoel krijgen. Ja, en die uniformen zijn helemaal afgestemd op de titel. Ja, alhoewel 1480. Ja. De hellebaarden. Ja, ja. En de koning, Jacques Hendricks. Ja, de ene Graaf van Hoorn is pas veel later in Brussel de kop afgehakt, dat moet ik zeggen. Ja, ja. Veel later als 1480. Dankjewel, dit meneer met de schub. Hier nog een keer Jacques Hendricks, een prachtig uniform. Ja. En ze geven ook altijd acte de présence bij allerlei gelegenheden die met historie te maken hebben in het Weertse. Het Weerse, ja. Ja, het zit toch rustig. Nou, zo'n ambulance is natuurlijk niet het eindwijdree van het parcours af. Ja, maar En ja, wie langer mensen toch in de hitte zitten en in de zon zitten, wie duiker het kan vuur komen natuurlijk dat er iets is. En het is warm, ook voor deze mevrouw. En pin aan de voet zit. zie ik dat gebeurt. Ja. Dank u wel. Allebei. En ze hebben handbogen bezig. Ja. Kruisboog. Sorry, kruisbogen bezig. En dat is ook, er wordt nog kruisboog en handboog Ja, geschoten. zeker. En klepschieten is er nog. Klepschieten Maar dan met- moeten we het meer in het noorden van Limburg zoeken, maar ook in de Brabant. Land van Gelderland. Kuik, Ja. die kanten. Die kant, Brabantse gelden, die hebben nog klepschieten. Schiet op de wip. Noemen we dat ook wel. Hè. Ja. Ja. En in Geisteren Ja. en Blitterswijk. Daar doen ze natuurlijk, ik weet niet vergis, ook met de handboog Ja. schieten. En dit zijn hele ouderwetse voorladers. En de patronen die om de leren reem hangen, die deze mevrouw achterop, hè. Ja. Er zal wel kroet in zitten. Geen echt, maar daar is het wel voor bedoeld. Ja, is dat zo?
lijkt me meer op kantklossers handwerk. Wat daar Nee, meneer Van Knippenberg, dat Nee, weet ik toch niet. zeker. Dat weet Nee, ik zeker. ja. En zo goed ben ik niet ingeveurd. Mark Stemkes, die nou het beeld hebben. Oké. Die schoot de laatste keugel af, 3 jaar geleden in Zerum. Bij Sint Willy Broaders, Meijel. De reden waarom we heen zien. En links zogen we even Danisha van de Kruis. Ook een van de vrouwen in het zestal. Ria Ome Ja. hier links. Ook nog altijd verbonden aan het schutterswezen. Ja. Aan het SAS. SAS. Wat is het SAS? Stichting Steun aan het Schutterswezen. Wat is dat? Sponsoring zeker? Nee, SAS die hebben dus ooit opgericht in de tijd van Frans Wolters. Om een aantal mensen die verstand hebben van bepaalde dingen. Om die te betrekken bij het schutterswezen. Om ze te helpen. En daar is ook sponsoring, maar ook subsidies heeft daar een grotere rol in gespeeld. Dat ze niet steeds zelf het wiel maar zo te vinden. Ja, en de stichting is er nog, maar niet meer zo actief, dacht ik. Oké. Ze hebben ook ooit de Vrienden opgericht van het schutterswezen. En dat is ook een prachtige club. Een paar jaar moeten die mensen gaan betalen en dan kregen ze een schutterstijdschrift, gratis toegang tot het OLS en gratis toegang tot het museum in Stijl. Dus dat is nogal. Dus het SAS is er nog. En we zijn samen ook, huren we door een clubje de gelieerde stichtingen aan de OLS-federatie. En we proberen elkaar te ondersteunen en te helpen. En dat zal in mijn beleving veel indringender moeten naar de toekomst toe. Milk, Sint-Andreas. Zogenaamde signaalmuziek noem ik het nu. Hè? Er wordt niet echt een melodie gespeeld, maar weer een. Ja. Er wordt wel een melodie gespeeld, maar meer als signaal. Hè? Ja. Ingrid Paardenkam, tamboer, metre, muziekkorps. Met het vaandel. Ja, weer een koningin. Toch, kijk eens. Zeker. Sanne Leijbrand Ja. heeft de vogel afgeschoten. Goed zo, Sanne. Van Meelijk naar Raam. Ophoven Raam in de gemeente Kinrooi in België. De winnaars van een paar jaar geleden. En zo'n overwinning moest eigenlijk in de truc zijn, hè? Als je recent hebt gewonnen en wie de vereniging Of andersom. Hè? beweging. Ja. Of Oh ja, andersom. andersom. Ja, het kan de hoogleden kosten. Want dat is natuurlijk een gigantische inspanning in OLS. En zeker ook een raam, dat was een klein gehucht is dat eigenlijk. Hè? Waar niet meer als een raam. Ja. Maar wel een groot feest. Ja, heel mooi georganiseerd. En met Jean Huiskens en Evie Stinkens als koningspaar van Sint Servatius Raam. Jean is straks weer gaat meescheten. Alleen de organisatoren van de afgelopen 5 jaar die scheten eigenlijk buiten mededinging met. Want het is niet de bedoeling dat ze op korte termijn nog een keer iets gaan organiseren. Ja, dat is wel goed hoor. Maasbree, over groot scheten gesproken. En het koningspaar Jos en Helene Hane voor Sint Martinus Maasbree. Mam zit er prachtig op. Hè? Papa ook. Ja. Stones.
Opvallend verschil vind ik ook wel dat met de Noord-Limburgse schutterijen allemaal fantasieuniformen hebben. En dat we in het zuiden meer op de oude militaire uniformen zitten. Dan kunnen we eens even kijken wie dat in Ruiver zit. Ja. Sint-Barbara. Maar we zien aan de gezichten ook wel, Karel, dat het warm is, hè, Boete? Ja, ik volg hem met. Ik volg me met. Nou, daar hebben ze nog geen meter gelopen. Ja, maar hier is Eerco, hè. Dus dat valt reuze met. Maar het valt echt reuze met Boete. Maaike de Winde heeft zijn commando gegeven. 15 is het, Karel. 15? De commandant is 15. Dus dat is nog een broekie, hè? Ja. Maar hier ook, de muziekvereniging huurt waarschijnlijk niet bij de schutterie in dit geval. Als zich de kleuren van de uniformen moet bepalen. Dan zie je dat het duidelijk afwijkt. Wim en Monique de Winde. Koningspaar van Offenbeek-Ruiver. En Mike is er, ja, de jonge commandant, is er vast en zeker familie van. Ja, dat zou moeten. Kees. Ja, als je bij Ittervoort de grensovergijs naar België komt in Kessening. Winnaars van het OLS 2002. Jozef Snekers deed 9 het vaandel. Voor het zestal dat erachter staat in het groen-geel van Meijel. Frans Peers is de tambometre. En achter de jeugd aan het koningspaar Chelsea Hermans met Roy Reiners. Met onze vrienden uit Kessening. Een vrij jonge club. Voor de dorp waar ik ben opgegroeid. Het Velden. Sint Andreas. Ik moet eigenlijk zeggen Schandelen. Ja. Heropgericht. De oudste stukken zien van 1906. Maar volgens mij in 1928 rustende begon. Maar die doen het zonder muziek. Nou, ze zien dat is al belangrijk. Ja, Ik gewoon die verdedigen nou, hè, Karel? Dat ja zegt ze. absoluut. Ik zou hetzelfde doen. Als ik van Velden word, zou ik naar de boete gaan. Echt. Toejuichen. Mark Basten is de koning. Ja. Een meetje erbij. Ja, wacht maar als we OLS krijgen in Schandelen. De uniformen die passen bij een oude vestingstad. Ja, Stevensweert, Sint Rochus. Ook zo'n pestheilige. In dit geval hebben we Soetelaarsters. Hè? En dat die hebben een iets andere taak als de marketensers, wil ik zeggen. Ja, moet ik eerlijk zeggen dat ik het echte verschil niet weet, maar ze worden er allebei voor de soldaten. We zoeken het keizerspaar, Veronique en Haar Zegers. En we hebben het koningspaar ook al te pakken, Erik en Marianka Jansen. En
En de zilvervloot van Sint Joris uit Sint-Juis. Met Anita en Tom Meeuwissen. Het koningspaar. Van deze vereniging uit 1994. Wielree. Zolang als ik die vereniging ken, hebben die hetzelfde uniform. Met de beroemde poeties om de witte poeties om de schoenen. Ja. Er is een keizerspaar bij deze vereniging, maar ik denk dat het koningspaar met laat. Ik gok het even. Giel en Mario Blom. En ook dit is een grote club, hè. Ja, altijd geweest. Maar ja, ik ben ook een dorp met een brouwerie, ja. Nou, is het even stil? Tom. Ja, soms zit er enorm tempo in. Ja, Dan kregen we 15 seconden om iets over de vereniging te zeggen. ja, En dan moeten we gokken weer deze meneer is. ja. Nou, in ieder geval geneter van de organiten allemaal over in optocht. Ja, even luisteren, want die vertellen van alles. Maar de cameraman kan ook even naar het zestal gewoon. Ja, sommige mensen hebben al 's morgens tegen 11 de stul neergezet. Hè. Zwijkhuizen. Prachtig om te zien dat die schutterie weer op de been is. Zwijkhuizen is typisch zo'n dorp waar veel ja, de ouderen zijn er niet meer. De cafés zijn gesloten en er komen veel andere mensen wonen. En deze club heeft zich volledig herkregen en stond er prachtig op. Klein, maar heel dapper. Veerle Donga met een beurtje. En een tambometer van 15 jaar. Al. Ja, prachtig. Tristan Donga. Ja. En let op, wie denkt dat de achternaam is van het koningspaar? Ik denk hetzelfde. Patrick en Nancy Donga. Ja, zuster, dat is het. En Nancy heeft de vogel afgeschoten, heel links. Vandoor ook de koningsplaat, die zijn natuurlijk Ja, mooi, ook ja. hangen. Ja. Ja. Ja, en Patrick moest de vogel dragen. Ja, het fenomeen dat ook nooit meer weggaat uit de schutterswereld. Hè? Dat de vrouwen op de vogel schieten. Ja, uit 1992 is Sint-Leendert uit Wermend opgericht toen in het kader van de 20e Sint-Leendert Jaarmarkt in Urmond. Dat is toch een groot feest hoor. Mano Adams met de beurtjes ook weer. Huub Paulussen als wieleman, tambometer Harry Lemmens. Dat zijn veel marketeers. Julie Meijers en Danny Hendricks. En ze hebben een feestweekend van 9 tot en met 11 september. Vertellen ze ons. Waarbij op 11 september het bondsfeest is van de Schuttersbond Bergendal. Dus we hebben die OLS-federatie, dat is de hele grote paraplu, Karel. En daaronder vallen weer een aantal schuttersbonden per regio. Ja, zeven toch. Maar dat is niet wie de normale regio-indeling is in onze provincie, toch? Nou, het zit een beetje. De RK Zuid-Limburgse Bond, die komen eigenlijk een beetje uit het Mergeland. Ja. In het zuiden. Sint-Gerardus is eigenlijk oostelijk en westelijk Zuid-Limburg. En dan boven geeft ze naar Eendracht, dan geeft ze vanaf Broekzet tot hogerop. Dus het is toch wel een beetje gebiedsgebonden. Bergendal is zo'n club die verschillende leden hebben die wat verder weg liggen. Omdat die ook minder feesten hebben. Het is geloof ik maar 7 schutterijen, dacht ik dat het zijn. Ik wil altijd een OLS in Strucht. Dick? Prachtig. Prachtige vereniging.
Daar loopt Piet Bisschops nog met Kiekenstar jarenlang voorzitter. Hij heeft het voorzitterschap net overgedragen. Tussen het Koningspaar en Ja, daarachter. de oudere meneer. Geweldig dat hij nog met loopt. Yes, ja. Piet Bisschops. Dat is net generaal geworden. Kiekenstar. En zien de collega die de muts verloor, Ja, dat kan gebeuren. kreeg hem ook weer terug. Ja, Ja, netjes opgelost. ja. Dankjewel Piet. We zoeken natuurlijk Maren Haan en Alex Boon als koningspaar van Sint Mauritius Strucht. Ja, een mooie club, kijk eens. Ook een krachtige club in zich. Hè. Door nog heel veel PR, interne PR. Geven een blad uit. Ja, die hebben het bij het Bondsfeest in eigen blad, hè? Ja, maar ook zo, dat komt één keer per jaar. En dat is, er leeft toch een chaterie. Sint Cornelius is de schutterie uit Zwaardbroek. En dat is opnieuw zo'n vereniging die samenloopt met een tweede vereniging. Ja, Namelijk- leuke. Ja, Sint-Job uit Lueke. We zingen het volkslied even mee. Dus er zijn 4 verenigingen die hebben besloten om met z'n allen samen te lopen. 2 bij 2. Zodat het dan ook wat voller uitziet. Ja. En dat is natuurlijk zo. Ja, ik vind dat een goede beslissing. Ik hoop dat dit Annette Tullemans is. En als dat niet zo is, mijn excuses. Want ik ben natuurlijk hard op zoek naar de informatiebronnen bij de verenigingen. Die we ook hebben gekregen. Ja, Annette Tullemans en Joost Kusters. Van Zwartbroek. En hij een schutterskoningin. Die waarschijnlijk dan bij het leuke huurt. Siebegewald. Ik zeg altijd, die komen van het Wiets. Maar dat is in mij al misschien niet het geval. Nee. Ons genoegen. Met tambourmeter William Jacobs. En hij de koning Roy Welles. Die in Siebegewald de koning heeft, de vogel heeft afgeschoten. Mooi. Plaatsnaam Siebegewald door ingegraveerd in het zilver. Ja, mooi werk, hè. Ja, toch een hele afgelegen club, hè, die eigenlijk, hoe moet ik het zeggen, tussen Schandelo en Siebegewald komt eigenlijk niks dat Nee. een oude vogelbuks hanteert. Nee. Er zitten natuurlijk wel schutterieën, hè, in Arsen. Ja. Maar niet schutterieën die deelnemen aan de oostkant van de Maas, aan het OLS. Sint-Odilia Ospeldijk. Daar hadden ze het nooit geklauwd, hè? Ja, Uit het schutterslokaal. ik weet het niet. Ja. Dat gebrek is niet tot het zuiden doorgedrongen, denk ik. Nou, dat stond in nog eigen schuttersdienst. Is hè? dat zo? Ja, zeker. Dat heb ik slecht gelezen. Dat maakt niet uit. Maar dat is wat als je het nooit kwijt bent, toch? Dat Ja. of is dat niet veel weer? Qua inkoop. Dat kost een paar euro de kilo, hè. Nou, dat is Kilo, wel ja. net. Ja, maar Dat dat is niet de goudprijs. Nee, absoluut niet. Maar wat moeten mensen dan met nooit? Nou, het brengt op de markt geld op. Als je weer 5 euro per kilo krijgt. Ja, wat dat is er dan? per kilo. 24 euro. Nou, ja. En daarom sloop ze zo'n schutterslokaal. Ja, wat er gebeurt. Dan kunnen ze niet zwingen, dan hebben ze dat moment, hè. Maar goed, Ospeldijk, Sint-Odilia schuurt wel mee straks, dus dat is wel lood gevonden. Ja. Maar, en de schaarste van het lood is ook tegenwoordig met de vogelvangers. We vangen er dan wel op, hè. Ja. John Vermeeren en Hilde Vermeeren als koningspaar. Ja, nou is het diefstal uit een schutterslokaal niet, hè. Helaas. Dat is altijd wel een Helaas. vereniging die de klos is. Venray, vorig jaar of Ja. 2 jaar geleden.
De winnaars van het OLS 2016. Merkelbeek. Ja. Hechte club ook. Dilano Driessens is tambourmetre. En nog jong. Dat was mooi, hè? Dat schutterswij op dat plateau. Hè? Ja. Ja. Daar heb ik ook van genoten. Want dat is Merkelbeek ook. Merkelbeek en Doevergenhout. En dat is Doonder. En dit is ook een fusievereniging van Merkelbeek en Doevergenhout. Johannes en Clemens. Ja. Remy Smeets is de koning. Met zijn bruutje. Veel nieuwe gezichten, ja, als je dat zo bekijkt. Veel nieuwe gezichten. Prachtig om te zien dat die club zo goed is. Leveren. Leverrooy. Hoe zeggen leveren? Ja. Dat is niet erg, hè? Ik heb het hier staan, ik kost het zien. Ja, dat is prima. Aardig toegejuicht. Veel fans op de tribune zitten natuurlijk. Ja. En hier de koning. Hans van Tiervelij. Die heeft de koning afgeschoten. In de paspoort zit Hans Belen. De oud-prins van Tungelrooy. En de Vors van de vastloosvereniging, de Bokkeriers. En nu heeft de vogel afgeschoten. En dat wordt over het algemeen als een wonder gezien in Leveren. Ja. Dat dit is gebeurd. Maar we feliciteren Hans met dit prachtig resultaat. En de warme kraag. Sint-Sebastianus L. Ook wel een hecht dorp, toch? Vroeg ze wat om te organiseren en ze doen het. Ja. Onder het beeld, linksonder, Ties Hekers met het bordje. Rick Geel als commandant al in beeld. Dan is Ties nog een keer. En Winnie en Ron Gele, die knikden naar de tribune. Als groet aan het koningspaar van Meijel. Wat mij vandaag ook wel opviel is dat ik steeds meer schutterieën zie zonder geweerdragers. Dus dat we hebben wel soldaten, maar geen geweer meer hebben. Dat ze het hebben afgeschaft. Maar ken dat? Ja, Volgens het normenboekje. Zo te zien doen ze het. Ik bedoel, als er geen exercitie pleegt, dan hoeft ze ook geen geweer te dragen. Is dat een teken dat het militaire er toch langzaam een beetje goed gaat? Ik vrees het van wel. Want, Ja? ik vrees het van wel. Kijk, de exercerende verenigingen hebben altijd een hogere mate van discipline in een club. Omdat het veel strakker moet zitten. En dan oefenen ze er ook op. Maar als je het afschaft, ja, dan krijg je dus een heel ander clubje. Sint Antonius Nederweert. Ook altijd wel bereid om goed te scheten. Met, ik zag Leon Jurnink al met zijn koningin. Ja, koningin Steffi. Gezeten en gehuurd de commando's van Frits Jurnink. Van de ene Antonius naar de andere. Op die dorpen hadden ze natuurlijk toch de Antonius met het verken hè, als belangrijke heilige. Ja. Dat werd het belangrijk dat die bierste niet krank wordt. Hè? Toch? Ja. En dan geloven men in de Sint Antonius. Maar dit is niet van het slecht. Luister maar mee.
Ook een vereniging met een keizerspaar en een koningspaar. Zie ik ze allebei net lopen. Nee, ik zie er Dat niet, hè? Nee, ik zie er in het koningspaar. Otto Jeger en Sandra Geerlings komen achter Marcel Dukers met zijn vaandel aan. Ja, en ook bij zwart moesten ze in te combineren. Dat is goed gelukt, Sandra. Boeketje zit er nog goed uit. Ja. Hè? Is niet gewoon hangen. Nou, handig maar vast. Amsterdam. Oostro, 12 points. Sky Knarren voorop. Tandometre, Jordi Poels. Heeft de taak overgenomen van Paul Roberts. Die komt er achteraan als commandant. Maar eerst Cindy en Harry Teunissen. Koningspaar van Amsterrade. En het gezelschap erachteraan dat groet door is Paul Roberts. Die dus niet als commandant met hem hebt. Want hij loopt dan aan de verkeerde kant. Oh ja, toch. Dan daar Pieter ook mee. Zeker. Zijn tweelingbroer, ja. Had een stukje immers weer tekort. Ja. Ja, probeer het verschil maar eens te zien. Ik heb zijn ganse film over die twee gemaakt, dus het verschil nog in. Ja. Oh, dat is erg mooi wat ze daar gaan. Maar dank aan beide heren. Ja. Dit zijn de Brabanders. We zogen Aukje Hennekens uit Budel. Met dubbele heiligen, Sint-Nicolaas en Sint-Antonius. Tambourmeester Erik Willekes. En ook deze club kan ervoor zorgen dat we ooit eens een keer, dat is nog niet gebeurd, met het OLS naar Brabant gaan. Zou ze denken dat dat schiet lukt? Nou ja, we zullen zien. Ze hebben natuurlijk, omdat ze maar met één vereniging zien, weinig kans. Marcel Nulens is de keizer. En Grada Das is de proficiat, is de koningin. Ja. Nou, dan is dit het zestal wat er ook aankomt, hè, met de koningen. Waarschijnlijk. Ja. Het is de enige Brabantse schutterie dus die bij die OLS-federatie is. En die bij de Bond van Wiert huurt. Ja, En dit is al Ubaksberg, niet? Ja, ook een hele oude, traditionele vereniging. Roger Oerlemans. Ja. Tandometre. Waarom kijken er dan twee recht vooruit en kijken die anderen naar de tribune? Ja. Dat is toch met recht, of niet? Nee, maar dat is de giede. Dat is de officier. Dan gaan we En uit dat de is pas. de giede. Ja. Angela Ernest Ja. met Mark Zinze. Ja. Het koningspaar van Ubaksberg. En we hebben ze niet gezien, maar een van de marketensters, dat is Nicky Vonke, die geeft me opvolgen als hoofdredacteur bij het Schutterstijdschrift. Dat is breaking. Ja, dat is breaking news. Dus we kregen echte journalisten aan het hoofd. Ja, nee, ja, dat ja. stikt dat niet waars, maar Nee. ze heet de Academie voor Journalistiek Ja. achter de rug, toch? Ik heb weliswaar mijn leven bij de krant versleten, maar ik heb nooit in de journalistiek gezeten. Ja. Maar Nicky geeft het dus uur van hem en ik ben er heel blij met. Dat is een jonge kracht. Ja. Dus wederom een vrouw aan de leiding binnen het schutterswezen. Karel. En jongens, ze komen er op Mars aan. Ja. Ik ben wat te snel in het gewoon, hè? Dit is pas Uberberg. Ja. Ik moest ook zeggen dat ik niet zit op te letten. Ja, maar het is... Je moet aan heel veel dingen denken hier. Je moet aan veel dingen denken. Dat hebben we lang in de gaten. Maar doe deze dat goed. Ja, maar ik heb net de verkeerde mensen gedaan. Hups, ja. Ja, of Maar- er is een schutterie omgedraaid. Ja, dat kan dat kan natuurlijk best. ook. Fraai is Ja. dat weer. Ja, maar ik dacht al, die hebben toch meer marketensers in Ubersberg. Maar Ubersberg is gewoon dit Ja, apparaat wat hier aankomt. Hier moeten we eventjes... Excuses. Angela Ernest en Mark Zinze. Excuses aanbieden. joh. Ja, diep hè. We gaan diep buigen. Ja. Maar volgens mij houden die aan dezelfde uniform aan. Ja. Dan ben ik wel onderscheiden met de gestrupte knieën van Ubersberg, van de Wasloosvereniging. Dus ik kan wat hebben dan. Ja.
op Glabbeek. Gislain Meeuws zogen we. En nee, het zestal. Dat we nog niet echt in beeld hebben gezien. Nee. Dat het OLS naar Meijel heeft gebracht. Vital van Klooster met het vaandel. De jeugd en daarachter Lester Paradis en Ann Mertens. Koningspaar van Sint Amandus op Glabbeek. Ja, met de komst van de nieuwe president gaat er ook in de shutterswereld weer een volgende fase in natuurlijk. Hè. Was dat nou een verrassing ook voor dich als hoofdredacteur van het Schutterstijdschrift? Of had je zitten loeten van D&D zullen het kunnen zien? Nou, ik wist het niet. Maar wie het hoort, dacht ik, Jezus Maria. Maar hetzelfde moment dacht ik, ze komt juist op tijd. Het is nu tijd om een stap verder te zetten naar nieuwe zaken. Ja. Het Zandakkergilde Sint-Jan uit Venray. Die dachten vorig in Zevenum even te gaan winnen. Maar zijn tweede geworden. Dus die zien op revanche uit. Met Merel van der Valk. En het Burtje. Ja. En deze schutterie heeft er leden bij gekregen. Ja, Karel. Ja, ik weet het. We hebben er meerdere in het Zuid ook. Vastgraden, die zitten boven de 100. Ik denk dat we het Koningspaar alleen zijn. Want het Keizerspaar is er hier ook. Wouter A. Lamers met de Alex Lamers. Ja, van de Venrayse schutterie. Ja, alle buksen gestolen. Inbraak hè? Ja. In het schutterslokaal. Maar volgens mij zien dan is een deel van de buksen terug. Volgens mij hebben ze alles teruggevonden. Jesse Stals, bordjesdrager van Tungelrooy. En ik heb nog een fout gemaakt. Waar ik zei leveren bedoelde ik Tungelder. Dit is Hans Belen. Dit is Hans van Tiervelij. De oud-prins en vorst van de Vasteloosvereniging die bij groot wonder zich tot koning heeft geschoten. Oké. Herstel. Soms kunt ze ook te veel informatie krijgen. Hè? Dat, Ja, die verlegen niet te heilig om de oren. Hè. Ze toch moeten we kijken. En moeten we commentariëren. Sint-Petrus-Roggel. Een dorp met 2 verenigingen. Met Dagmar Pange en Martijn Lutgens. En de commando's van Jan Heijmans op de achtergrond. Dagmar Parre dus. Martijn Lutgens. En dan zien die van Sittard. Ja. De stadsschutterie. We hebben natuurlijk Broek-Sittard al gehad. Sint-Rosa is dit. Ja. Genoemd door de patroonheilige van Sittard. Je ziet het door het midden van het logo. Stadswapen. Kenji Dijks als bordjesdrager. En ze hebben een nieuwe functie gecreëerd binnen de schutterie. Dat is de modelste generaal. Wat is dat, Karel? Dat hadden we toch al. Modelste generaal. Maar misschien hadden ze er nog geen.
Oh, dat weet ik niet. Is dat een nieuwe functie? Dat wist ik niet. Dat vertellen ze ons. En Joost Suikerbuik is dat geworden. Oké. Modelste Waar generaal. loopt hij dan ergens, de modelste generaal? Ja. Laten we dit eens gaan zoeken. Ja. Dat hebben ze de mooiste, dat hebben ze misschien gewoon een mooie generaal. En de modelste generaal. Maar dat is een aparte wedstrijd dus. Ja, het is een prijsvuur. Modelste generaal, dacht ik. De generaal loopt hier niet voorop in de muziekkorps. Hij loopt niet bij de marketensters. Dat kan wel. Patrick Giebels is de koning. Ja, een van deze dan. Ja, daar hier met de steek. Ja, de middelste. Ja. Oké. Welkom Jo Suikerbuik. De generaal van Sint Rosa Ja. Zittert. Ja, het is echt ook veel. Sommige shutters die ken ik al jaren. Ja. En dan zussen ze nu komen, die heb ze jaren Ja. niet gezien. Hè. Jezus, dat hij ook nog met schrapen, denken ze dan. Geweldig. Ja, ik kan het helaas niet meer. Ik maar bedoel ze als compliment. Ja, absoluut. Ja, de wet zelf. Als ze het zelf niet meer kent, werd ze de beste. Het is verschrikkelijk. Als ze niet kunnen metlopen, dan hebben ze geen shutterface. Ja, dat is Nicole Smijts, volop in beeld, als fluitiste. Topschutter van Sint Petrus en Paulus Susteren. Afgelopen jaren volop metgenomen. En Nicole zal weer onder de buim gaan staan. Hetty Bouwels en Jan Oudenaar. Meezingen. Goed zo, Hetty. Ook mooi als de baarden of de sikkel een beetje gries wordt. Vind ik ook echt prachtig staan. Ja, meen ik. Ja. Jan Kranen met zijn commando's. Ik ben benieuwd wie Sint Petrus en Paulus het gaat doen dadelijk met scheten. Ja. Het scheten is volgens mij net begos op de Schutterswei. Wilt je dat volgen, moet je naar L1 Radio luisteren. En ook online houden we het via Twitter-accounts en via Facebook B. Of de afvallers zien of niet. Maar eerst Willemina, hoe het hingen. Met Marit Knoben, volop in beeld. Met het beurtje. Johan van Goossen erachteraan als thermometer. Het ding, hè, dat 3 jaar geleden ook goed deed, volgens mij in Zevenum. Laatste moment net gekaveld. Eens kijken of het keizerspaar met uit, want dat is nog 40 jaar keizerspaar. Die Willemina. Ja. Dat is in mei volop gevierd. We hebben het over Rini en Jelle de Jonge. Een leven keizerspaar. Of een half leven. Ja. Maar ja, we weer 120, 3/4 leven. Nee, 1/3. Moest me ook niet laten tellen. Ja. Ik ben met je eens. Ja, is toe telt. Desiree Godse zogen we aan Ronald Abe. Terwijl we richting Manenstroot gaan. Sint-Hubertus. En eigenlijk huur ze dan groen te zien, hè, bij de jagerspaar. Ja. En dan zo'n jagershutje te hebben. Ja. Dat hebben ze zich goed gekleed naar de Robertus. Mattie Brukkers, commandant. Karel Baans met het beurtje. En daarachteraan Luc Baans als tambourmaître. En Manenstraat is eigenlijk een stroot. Die loopt eigenlijk door tot de Ittervoort. Ja. Het is een grensoverschrijdende straat. En dat is geen kerk, niks hè. Misschien een kapelke. Marie-José Nijens en Remy Akkermans zo goed. Dat is koningspaar. En dan gewoon naar de platte petten van Deteren. Met Nout en Daan Smeets. Even weer op met de bordjes. Ralf Peskens in zijn berenmutsuniform. En een vrouw die de koning heeft geschoten. De vogel heeft afgeschoten. Dat zo jammer zijn als ze de koning zal afschieten. Ja. Floor Peters. Dus die is koning geworden en hij had het gevuld. Rick Schmeens mag het zilver dragen. Oké. Dus het verschilt per vereniging. Ja, maar Rick is ook nog lid van die van Zuster. Zie. Dus 2 petten. hij deed net met die van Deteren. Nou, dat moet kennen.
vind ik. Dat zien die anderen van Roggel, Sint Ja. Paulus. Met Michel Poels. Als commandant. Streng kiekend, wie dat huurt. Ze hebben de keizer, Ton Schreurs. En Wim Silkes is de koning. En de dochter van Wim, Christel Bonen-Lapnet. Teun Minne. Ja, geweldig. Het dacht is echt. Moet Ja, flink dat- opschieten. Dat iets Kijk. langzamer Ja, dan ja, het ja, thermometer. Ja. En hey, jij de trum, hè? Goed gedaan, Teun Minne. En die Moreels is dit thermometer. Die hem goed stuurt. En hier ziet je, omdat ze iets verder op elkaar lopen, hoe goed de samenstelling van zo'n vereniging. John Soeteman. Ik heb hem wel eens gesproken, een aardige mens. Ja, ja. Dit is dus 50 jaar lid. En die heeft zich nu voor de 8e keer tot koning geschoten. Ja, Goed hè? dat kan niet gebeuren. En nog Ja, een maar beginnen kan je van dit soort mensen moest het hebben toch? Ja, ja, ja. Die zullen John- wel, over John zullen we wel een verhoor willen zien in die Absoluut. blaad. John, daar hebben we kennen we al jaren. Hij is ook lid van het bestuur van de Schuttersbond. Ja. En de vrouwen mogen voor die eerst mee gaan schieten. Ja. Dus Stijn is ook helemaal vooruit gegaan in de ontwikkeling. Goed zo, John. Ik was een paar weken geleden bij het vogelschieten in Venlo. Oké. Bij het Akkermansschilden. En ik dacht, ik ben te vroeg. Maar het is maar goed dat ik vroeg was. Ja. Binnen 26 scheut loog dat ding naar onder. Was het een schiever of een blok? En een vogel in de blok. In de blok? Ja. Ze dachten zelf, joh, die heeft 3 jaar in het water gelegen achter een. Ja, ja. Die is keihard. En, We zitten dat een beetje verkeerd ingeschat. ik geloof dat de gasten die geschoten hebben eerder 3 kegel afgeschoten. Ja. En toen was het Bert Roodbeen, begon hem dadelijk zien met zijn prachtige Ja. koningskroon. Die mocht als koning geïnstalleerd worden. Luna Jansen. Een meisje bij het Akkermanschild. Mooi. Met het beurtje. En dan de knapste thermometer van de gemeente Venlo voorop. Die hebben onlangs een prachtige puzzelhoed gegeven. Hè? Ja, staat Hans ook op. Hey, Hans Nijholt. Altijd goede muziek. Achter Herm van Rijn met zijn vaandel, daar is ze. Bert Roodbeen. Met de vrouw neem ik aan. Voor de 2e keer koning. En hij had ook zo'n prachtige koningsstaf. Ja. En bij het zilvergezelschap huurt ook een drinkbeker. Waar ze eigenlijk als de koning geschoten is, met z'n allen hoe drinken uit zo'n beker. Heel mooi gebruiken natuurlijk. Hè? Alleen dat hebben ze nog niet gedaan vanwege corona. Oké. Ze hebben een paar deenbladen met beer gehaald. En alleen Bert heeft uit de historische beker mogen drinken. Ja, dat is een goed alternatief natuurlijk. Hè? Ja. De edele jonge nobele. Ja, de edele, nobele, achtbare jonge Ja. en oude hoffelijke schutterijen der stad en de vrijheid Valkenborg. Ja, goeie naam het samen. Goed hè? Ja, ja. Wat is het beurtje eigenlijk te klein voor? Dat sticht dat uit de koplits. Nee, die hebben me dat verteld. Ik weet niks. Het is of Jente Kunst of of Sepp van Berlo met het bordje. Een van de twee. Dus ik heb 2 namen gekregen. We luisteren naar die van Valkenburg. Ja, en deze vereniging heeft 2 koningsparen. Namelijk die van de jonge en de oude. Ja. Dus we zien Margriet en Henk Tabbers. En we zien Dini en Jo Noordam.
allebei even mooi. Ja, en zo te zien even oud. En ik vind dat bloemstukje om de pols ook wel apart. Heel apart hè. Dat is weer wat anders. Nou, daar komen ze weer. De afsplitsing in Kessenich. De Breidelzone. Ooit door een ruzie heel lang geleden eigen schutterie opgericht. Ik vind dat hele mooie uniformen ook. De Vlaamse leeuw. Een vereniging die allerlei aparte tradities erop neerhield. Als er einde mes bij de OLS, dan moet er met kermis door de beek lopen. En de nierleeuwen werd de navel geschoren, Karel. Jee. Ja, met zon. Daar hebben ze dokters voor. Dus het alsjeblieft kent het nog hè. Ja. Rut Mooren en Yves Broens als paar van de Breidelzonen uit Kessenich. Breidel, dat waren die van de opstand hoor. Van de Gulden Sporenslag. Ja. Jan Breidel. Ja. En nee, dat zijn de zonen en de dochters. Nog steeds. En die wonen in Kessenich. Die komen die van ons. Ja, vertel. Voor ons. 15 dingen erbij. We zijn overigens heel... We hebben een sterfgeval in de club gehad. Vannacht. Dus een hele familie is niet aanwezig. 6 mensen, 5 mensen. Gecondoleerd. Daarom zijn we zwaar uitgedund. Dat kan de impact zien hè? Ja, dat is echt heel jammer. Maar toch nog altijd groter dan menig vereniging die we vanmiddag gezien hebben. Ja, we missen... We hebben nog parade in Brunsum op dit moment. Dus er zijn ook een aantal mensen die niet in gelegenheid worden. Ja. Maar ja, het is toch altijd speciaal gaat als die in eigen vereniging voorbij komt. Hè. Ja. Max Hopf. Ja. Met zijn broertje. Esme Lavica, als ik het goed uitspreek. En ik zie het Keizerspaar ook niet, dat valt. Nee, de keizer is er. Ik zie Michael nee, niet. Nee, de keizer was de kapper. De keizer is er niet. Nee. Was er nog ergens een Pride of een andere parade ergens voor? Ja, dat kan toch? Dit is nou een ander feest. Ik vind het prima. Ja. Ja. Helaas. Nou, volgende keer weer. Ja. Ja, ik was een keer in Amsterdam op de Pride. Daar kwam ik de keizer van Brunsum tegen. Is het heus? Ja, kijk gezellig. Ja. Iets andere uitdossing, iets ander uniform. Ja. Het was een soort fruitmand die zich gekleed had. Nee, Ja. zit ze me geen aan te stoten. Toch, de schutterieën hebben ook gays, of de LHBTI-gemeenschap in hun midden. Nee, ik vind het niet. Ik ga het graag dat er wie wordt geweest. Ik ook. Nou, we pakken hem nog een keer aan. Zijn het die van Beekde? Ja. Sint Sebastianus. Met Maya Jenneskens, voorop. Bordje. Stefan Kokken, tambourmeter. En de tamboers. Ik denk het koningspaar. Michel Massard en Martijn Heldsel. Als ze in zo'n lens moest kijken, krijg je automatisch toch een klein beetje glimlachen. Ja, nee, Mooie club die verdedigt. Ja, die kent het hè, de camera. Het hard moet werken vanmiddag. Ik hoop niet dat het natuurlijk. Dan gaat het even de schoonlopen. Nou, dat denk ik niet, maar dat deed goed werk. Karel, we komen hoors aan het eind. Ja. We zien al bij Sint Aldegundis, Buggenum. Niet te verwarren met Sint Aldegundis, ligt niks van Ger Frenke. Zoe Heijnen voorop. Ja. En dan zal het feest zich langzaam verplaatsen naar die wei, waar al die wedstrijden zien. Ria Berg en Joop van Hoef, Keizerspaar van Buggenum. En Joyce Hartjes, achteraan met Leo Zegers. Ja. Want dan komt er wat aan, hè? Dan gaan we luisteren. Ja.
tweevoudig winnaar van het OLS in het verleden. We kijken naar koning Hans de Bijen. Ja, normaliter is de Tambo Major. Ja, dat wordt anders geschoten. Prachtig. Stolz zijn. Hij is onderwijzer en hij vertelt de kinderen in Oersbeek wat een schutterie is. En daarom hebben ze ook zo'n grote schutterie. Dan duidt hij dit goed. Ja. En dan is dit de laatste schutterie, maar niet de laatste deelnemer aan de optocht. En dit zien we van Sint Urbanus Grassook. Met Diede van de Werf. Met het portje. De Bieleman die loopt nog op klompen. Allebei. Dat is ja, ik zag het even. Maar dat is toch prachtig? Dat wordt vroeger normaal. Hè? Bieleman op klompen liepen. Gans Grassook leed op klompen. Ja, weet ik nog. Mag ik je alvast bedanken, Karel? Ja, heel graag gedaan. En Bernie ook. Geef ze daarvoor door de dank. Ik zie hem Bernie straks nog wel. Goed zo. Ja, het wordt een plezier. En ik heb ook wat gemerkt, dit moest toch goed te heugte zijn. Ook het gaat allemaal snel voorbij. Hè? Ja, dat heb je zo'n paar seconden. Ja. Dit is Erik Mestrom. Ja. Met zijn meetje. Als de koning van de Grashoek. Dan hebben we alle formele schutterieën gehad. En wat ik dan leuk vind, als we toch op de grens van Brabant en Limburg zitten. Er komt uit het zomere eind, het zommeren, komt nog een gild. Het gild Sint-Lambertus. Tenminste, ik hoop dat Ger Koopmans nog niet afsluit en dat hij die vergeet, die schutterie. Ik dank in ieder geval alle aanwezigen. Ja, dat kan, hij staat aangekondigd, denk ik. Gelukkig. Maar en die zien dan weer lid van de Kring Peerland. Hè. Die doen compleet iets anders. Ja. Compleet niet, maar alleen het tempo al. Kijk. Ja, dat is. Daarom lopen ze ook een beetje achter nu. Maar we hebben wel kunnen zeggen dat het schuttersleven bloeit in Limburg. Hè. Nou ja, als ik als hoofdredacteur die conclusie trek. Met het gilde Sint-Lambertus uit de zomere eind, waar je net over de provinciegrens, die een groot Limburgs applaus kregen vanuit mij al, nemen we afscheid van nog. En danken we ook voor het kijken naar deze OLS-optocht 2022. Je hoeft niet weg te gaan, we zien er straks op televisie nog met verslaggeving. Op de radio zien we live en ook online zullen we ook op de hoogte houden van alles wat speelt en wat voorbij komt. Ook de Brabantschilde heeft een koningspaar en een keizerspaar. Hier is het koningspaar in ieder geval in beeld. En dan zie je dat het publiek richting de Schutterswei gaat. Vanuit het Alexanderplein in Meijel zeg ik, daar raakt al of dat heel geraakt. En wie is er de volgende keer? Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Vida XL, Podotherapie Hermans, Daniels Traprenovatie, Leyen Vastgoed, Park Startenbos, Mulleners Vastgoed, Lindeboom en Bohaco.